Het is de start die ze ik wil tapassen op Jennewaard als er net van de wal starten worden kan. De skippers krijgen alweer een touw van een lijn van de commissie. Waar Keurt en Wol, die ben alweer lieke lang. Dan hing je machinaal achter een sleeboord. En op het startschot, dat dan klinkt mooi zo losgooien. En begint de wedstrijd. Het is, het is de meest... zeg maar, goede oplossing. Om het een beetje in liekwicht te loeken. Hoe je mij het zeggen, want natuurlijk heb je dan een gelijkwaardige start zoals ik op de Jennewaardwezen als op de Veenhoop. Enigste is, we zitten wel op romwetter. En dan heb je meer kans natuurlijk om een oorskip voorbij te zien dan in de nauten van Jennewaard. Dus ja, dat is dan even een voordeel voor de meesten, maar die op Jennewaard net starten binnen. Ja, bij al hier net, maar die min goed zielt en goed mooi vooropleiden in de Veenhoop. Ja, dat dus Oorwijke Ties die op wat zijn. Dat zal een spectaculaire barn worden, zo denken wij. Maar hoe komt het hier op de Snitsermarkt ter hinne? Hoe komt het bij Gelijksma Ljouwert? Die verliezen hier toch meerdere keren aantoonden dat ze mij hudde wien voorin zielden. Hoe komt het met de Lemmer, den jonken? Die echt goede resultaten halen met hudde wien. Dit seizoen tot nota nog een beetje wat gries in die middenmoot, onderin de middenmoot mij zielen. Wij zullen Joert antwoorden krijgen op een protte vragen die er binnen, want we gaan nota nog een protte licht waarhoorn. Maar Joert, zo is de versissing. Ken de bemanningen onder bak, hè? Want er zit meer dan genoeg wien. Ja, en al hier is het helemaal uittocht, dit scenario. Want wij starten Joert natuurlijk letter, omdat Krecters Vlieden hier de SKS het gelijk is met de Snitswieken. En die heeft van een mooie ralsiel, die ben jij te starten. En om een oeres in je gong je nog een hele dikke bui hoe de Snitsen maar heen. En stond er echt hele grote wegen hier. En nou is de wien een beetje lezengong. We zien nog wel dat de hele mannen een broekreef gehad. Dat is Jennewaard, excuus. Jennewaard nog een broekreef gehad. En ja, die zal er misschien straks wel uitgaan. Want let eens even hoe het waar. Er staat nou op het stuiten wienkracht fjouwer, draaien fjouwer, meer fjouwer. En de waarman voorzag nog wel dat er uitzitten tot 5, 6. Maar de loftie is een stuk kinderers van de morgen. De vlagen staat nog wel strak. Maar mooi zielbaar waar. En het is ben even benijd welke keus de skippers maatje om mijn reef voor te varen of voor vol zeil. Ja, dat zal even spannend worden, Joert. We hadden in het verleden vaker meemaken dat skippers die het besluiten om net te reven, dat die dan vaak een heel eind van de wedstrijd meekomen voorin. Maar als dan in die finale toch die extra windkracht erbij kwam, dan ben je er ook wel eens gewoon die beliers aan moesten. Gewoon die scoren in de mast kregen, die haast omgangen. Dat is een bepaald risico. Nu kan je een reef er redelijk vlug uithellen, maar als hij er één keer uit is, dan hem er voor het net weer in. Het geweer gaat omheeg. Men maakt het hem op voor het 5 minuten schot. We zullen de letter A op de kaart staan. En ik had je de kaart van de commissie, maar daar staat geen A op. Maar die kan ik zo even net ontdekken. Maar ik neem aan dat het de eerste in het richtje is. En dat betekent een songlas. 2 boppenwinseton, 2 onderwinseton. En dus 4 boeien in het veld. En we gaan een bakboord om, als alle informatie klopt. Want er jet ik nog een vlaggen erbij. 1 bal naar onderen. 5 minuten voor de start op ter hinne. En nu komt de startprocedure dus wel in een hele spannende fase. Nou moeten al die 14 scootjes meten bij de startlijnen. Waar willen wij beginnen? Wat is het mooiste plakje? Is er ruimte? Blijft de concurrentie voor? Dit is in de wedstrijdfase altijd een heel spannend onderdeel. En is het ook moeilijker met Huddewien als met Lichtwaard? Of
Nee, ik vind het in feite is het maar hudde wien lekkerder starten. Vooral wat constanter wien, want er wist maar welke gang snelheid als het op het lijn aankomst. Kerst wat meer remmen nog en kerst accelereren. En juist meer licht waar, maar hem al 4 van tevoren inzetten had. Dus kerst kwarter voor de start nog even beslissen dat is een oren manoeuvre dorst. En maar wat meer wien, wordt het al hier wat makkelijker. Aan de horizon de vloot. Aan het ziekje. Ja, we zullen dus hier het Pieter Hinne. Maar het is de wedstrijd officieel van het Jereveen. Wedstrijdwetter van de Kerben van Manen. En we zien op een snitse maar om het nog even wat ingewikkelder te maken. En op de achtergrond, daar zullen we ter henne lezen. Chameleondorp. Waar Sietse en Hielke hun avonturen beleven. En zo de Sietse hier in de vloot en ik een mooi avontuur beleven kennen. Hij had Vlieten hier ik laten kennen de laatste dagen op de snitse maar. Dat hij er wat van koeien. Daar het publiek helemaal achter op de pier van ter henne bij de camping. Altijd wrakseling voor de commissie om zowel voor de scootjes en de skippers een mooie baan uit te lezen. Dat is een eerlijk mogelijke wedstrijd. Als voor het publiek om daar zo dicht mogelijk bij te komen. En ja, daar loopt een droegte voor die pier. Dus ja, het is altijd een beetje het beste van beide te bezieken. Deze tonnen die we hier in beeld hadden, dat is een van de 4 wedstrijdtonnen waar aanst de scootjes omheen matten. Van de start af maat ze aan een lang cruiserak in, helemaal naar boppen. Bij tonnen 1 zal het hele circus dan weer naar onder een zakje voor de wien. En dan op voor het tweede cruiserak. En hoe binnen dan de onderlinge verhoudingen? Spanning groeit, want we zitten nog maar een lietse 2 minuten voor de officiële start. Het waar is aardig opknapt, nevens van de morgen. De plaatsjes worden er alleen maar mooier van, maar wat wolken en wat zinnen. Maar Ja. hoe komt het? En eindelijk wien en wetter. Een heel groot contrast mooi. Juster. Ken haast net groter. Nee. En wat levert het op dan? Krijgen we dan oren scootjes in de voorrijn? Waardoor Biglix de Zuidwesthoeken. Ja, die vond je in Waterloo, de laatste wedstrijd. Vlieden hier. Dat wil je het liefst net aan herinnerd worden. Die sloeg om. Onder toch een beetje de gelijke omstandigheden. 4, 5, mooi uitzitters naar 6. Nog een minder dan een minuut van de start. En ze gaan alle hier op de lijn aan. Nog wel klapperende fokken. Nog net te snel willen. Remje, remje, remje. Grauw loopt heeg. Daaronder het vingen. Als er te dicht op loopt, hartstikke kans als er doorheen gedrukt wordt. Ja, en voor op startkort op de 7 Wolden zit alleen op de punt uit te zien. Die maakt helemaal aan de orenkant. Contra-skipke Sjen kennen. En dan mag net één scootje over die lijn komen voordat het startschot klinkt. En ze bin al betiger, want Grauw had al gong en mat al deljan. Ja, maar jongen, een hele mannen komt er wel heel mooi aan. Het is nog 5 seconden even mij. Dat gaan we lang waar. Die liep het hier heel mooi, maar ik weet het net, Jer, als dit een goede start is. En oors is hij heel scherp. Oors is hij heel scherp. We zeggen nog geen manoeuvres, we zeggen geen boten en het is de hele mannen. Prachtig mooie start. Maar ik Lemmer en de Zwan, Jaap Zwaga, we hebben hem ook nog net zo volle show in dit kampioenschap. Die komen hier mooi en ja, we zeggen geen vlagen, we jaren geen toeters, we jaren geen schot. Dus het ligt erop een skinnenlijn zoals dat heet. En een skinnenlijn betekent een gildige start.
Ja, mocht het al zo wezen dat er 1 of 2 scootjes te gauw was binnen, dan moet er een noemer toond worden op het contraschipje of op het startschip. En die zoen dan waarom matten. Maar vooralsnog vernemen we daar niet van. En dit is Akkerum. Ja, Akkerum had een minne start gewoon, een hele minne start. En besluit maar gelijk oer stuurboord. En dat doet Lemmerik om gelijk maar uit die vloot waai. Want ja, dan is de enige mogelijkheid om op avontuur te gaan. Want in de regel is het toch op de grote green, dat is het de horizon die on die vier te sjurren. Ljouwert, ik al achter alles del. Ik net zo'n mooie start. Zuidwesthoek, nog verder onderin. En misschien is het mooi om de track en trace er even bij te hellen in welke... Hoe de startposities van de skippen werden waren het mooiste op de lijn lag. Het team Steven van der Bles in de Jouwer zit weer klaar om ons van prachtige animaties te voorzien. En het veld wordt al aardig uit maar lutsen. De horizon is vult met scootjes. De ene over bakboord, de andere over stuurboord. Alle keer binnen ze onderwijs boppen in de maar naar de eerste hege tonnen. En dat wordt dan ook direct het eerste moment voor u om te zien hoe ze ten opzichte van Malisse. Het vingen, die kent voor de Scootjesdel, kent die voor Huzemdel. Grauw komt er ook aardig uit, maar Langwar, de Jouwer en de hele mannen, die hebben een hele mooie start gehad. Zorgen we hier de start even op de lijn. Grauw moest al, die zit al echt, die gaat oer het rode lijntje. Nou, dat was keurig, maar ja, daar trok hij je net zo volle hichten. En Langwar en de hele mannen lees al on de wien op het skot. En die zorgen dat die het eerste. Snit zit wel helemaal op de positie onderin, maar is net op die bij de start. Het vingen komt er ook mooi bij. En Langwar en Lemmer dus bij de kotter. En we zullen zien welk plakje het beste oplevert. De hele mannen. Met Klaas Westerdijk. Kleine hier debuterend skipper. Nou dus dwaande mij zien tweede seizoen. En nou dwaande mij een goed begin van de wedstrijd. En hij had Vlieten hier in zijn eerste jaar ik al mooie dingen zien laten. Ja. De eerste weken ging zelfs fantastisch. Later waren het wat minder. Maar hij had gelijk al zien laten dat er de skills had. Om het maar eens even een Engelse term erin te gooien. En die skills, die Engelse termen, die kent ik Mark Neleman. Want dat is een internationale wedstrijdzieler. Die is de adviseur achterop de hele mannen dit hier. Geen Olympisch wereldkampioen, Engling. Meerdere Iepenboorten had er zilt. Meervoudig Sneekweekkampioen. Nou, waar ben we Jood? We zijn op de Snitser, maar dus dit moet voor hem ik een makkelijke wedstrijd wezen. En dan is het al duidelijk dat verschillende scootjes totaal verschillende routes kiezen hebben. En wat het al een keer burg is, dat zal haast blikken matten. Voorlopig leidt de Sneekerpan hier gunstig ten opzichte van en het Jereveen en Grauw. Daar nog weer onder de hele mannen. Maar ja, hoe komen ze straks uit bij die tonnen? Ja, want het is nou toch de Sneekerpan die deze treien skippen in de besnijing had. Ik de Sneekerpan natuurlijk kent het wedstrijdje. Jappie misschien nog net als skipper, maar Wolmachine Hoyt heel vaak mooi vinden. En die wit, je matte die wal, die die grote green, die mat je als eerste opziekje. Want daar loekte we al een beetje zoals het mooi zezen. Hele mannen luidt er nog wel voor, maar ken die straks oerstag? Ja, en in de vierde. Ik denk wel dat ze je voor de kennen, maar Lemmer krijgt hem heeg, hè? Die krijgt hem heeg, die krijgt hem mooi. En Ekkeljouwert zit er nog bij. Ja. Dat wordt een interessant duel. Hoe dat uitkomt bij de tonnen. Het lijkt erop dat de hele mannen voorlopig de beste papieren had. Maar we zijn er nog net. En ken de hele mannen straks al oerstag? Of
is Grauw daar degene die hindert. Hij moet vol op tijd kennen. En dat is een beetje, vertekent altijd een beetje met het inzoomen. Deze fjouwers skippen. Hele mannen. Het veen. Grauw. En ik denk dat Snitsers in de beste positie loopt. Maar die zakt het nou toch weer een beetje aan. Binnen de kopgroep van deze scootjes. In de vierde sluiten de Jouwer en ik akker hem aan. Maar die moet het voor eerst doen met een middenmoordpositie. En de Lemmer, zo kennen we hier zien, zal toch achter het fjouwertal Kopperinners delmatten. Ja, en En dan is het toch de hele mannen die voor eerst er een beetje uitrent. ja, je kent het dan Maar, toch zien. daar Iedere is de kamer, tonne. ja, ieder camerabeeld vertekent weer wat. Maar de hele mannen had gewoon wel alle ruimte om hoe start te gaan. Ken het veen voor de hele mannen deel. Ja. Dat liep het wel zo. Ja. En ja, het veen ken voor de, en ken Grauw voor de hele mannen deel. Liep het ik te gaan. Grauw ken net voor Snitsdel. Hij gooit hem wel in de wien, maar daar has je voorrang. Ja, Grauw, wacht je. En nou luist wel in de wien. En nou is de hele mannen de bron. En nou hinder je. Ja, je kan wel zeggen ik maar ik ken net hoe stag. Maar ik vind hier toch dat Grauw hier oren manoeuvre maatje matten. Wat? Hier komt een protestmut. Ik weet het net. Grauw koer natuurlijk op een stuitje kant maar uit. Maar dat hinden ze jij bedenken matten. Want zij mochten net hoe stag. Er wordt het nodige ropt en raast. Wij zullen het even in de gaten houden. Maar Spekkeper is de Gerben Vermanen voor eerst. Snits en Grauw daarachter. Maar het weer de hele mannen. Wat eigenlijk volle gunstiger op die tonnen aankomt. Die hier in de verdrukking rekken. En scoren die wol of net een rode vlaggen. Ja, ik zeg daar al wat hing je nevens mij. Even. Hele mannenprotest krijgen we terug van ons collega. En staat wij het zien komen, stieren ze aardig in haar jocht. Ja, het is Jappie Visser zie het erboven. Hier alle rjocht nog om trot te zien. Grauw mocht nog net oerstag. Die woont natuurlijk oerstag omdat hij de hele man aankwam, zeg. Maar Jappie Visser hier gewoon de rjochten nog. Dus dit is een hele moeilijke situatie voor Grauw. Ja, en uw collega's die daarbij zitten in het boordje, die zeggen dat Grauw zei dat Jappie een rondje draaien moet. Grauw naar Jappie Visser daar. Ja, dan schoot hij het dus gewoon terug naar een collega. Ja, en dat is dan altijd de vraag. Want als je boord om boord lezen, of dat er rond is om te draaien, ja, je mag hem net zo rustig gooien, maar dan moet je wel vrij wezen. En net als mij leiden ze gewoon een boord om boord en mocht Grauw nog net draaien. Dus ja, de beelden zullen later nog wel beter blikken laten, maar Jappie Visser hier net als mij gewoon recht van wij. Hoede zich niks om te loeken van Douwe Visser van Grauw. En wat doet Jappie dan? Jereveen profiteert weer eens een keer van een gevecht wat achter hem loopt. En had gelijk al een mooi handje voorsprong, ja. Maar ja, zijn man die ben vanzelfs de eerste wedstrijd nog net vergeten op Grauw. Toen lijnen ze echt een mooi eindje voor in die eerste route. Ja. Dat konden ze toen net vasthouden. Dus ze zullen heel scherp blijven. En hier hebben ze een mooi skoftje de tijd om aan elkaar te praten. En ja, en dan is het natuurlijk haast een goeie hier aan boord die weet hoe de protesten binnen. Ja, het is een interessant moment om eens even waarom te zien op track on trace. Hoe komen die scootjes nou op die tonnen aan? En wat gebeurt er nou precies? Jereveen vrij voor, daar is niks meer aan de hand. Maar hier zullen we Snits en Grauw en de hele mannen al heel dicht bij elkaar. Ja, hier is eigenlijk de situatie die wij graag zien willen. Al west, want vlak daarvoor, toen hier Grauw en Snits de kar. Wat maak ik? Ja, het mooie is, ja, je ziet het beter. Snits zit boppen Grauw. Die Grauw maakt wel Snits de gelegenheid. Janneke moest achtergaan, maar ja, ze zitten gewoon boord om boord. Zoals op deze beelden te zien is. En dan moet Grauw, er is gewoon geen rond om te draaien. Maar Grauw mag draaien, want de hele mannen komt er aan. Ja, en dan kies wel Rob en Snits. Maar Grauw hier jeder schematen dat de hele mannen erom komt en dat hij nog net hoe stag koe. En achter die hele mannen sturen.
Maar we zullen zien hoe dit oplost wordt. Grauw zielt als voor eerst nog wel terug. En had ik de gong erin. Want scoot los van de snekerpan. En de hele man get ik hoe de snekerpan. Ja, dan ben je er misschien toch een beetje af als Jappie Visser. Want iets aan de buurt hier. Hoe zit het precies? Maar het goed is, als ze daar wel een kundige man aan boord. Laten we voor even de eerste tussenstand teruggaan van de rest van het veld. Op 5 Drachten, 6 Jennewoord, Zoon de Lemmer, 8 Ljouwert, 9 Akkerum, 10 de Zuidwesthoeken, Alve Huzum, 12 Langwaar, 13 Woord zijn en de Jouwer voor eerst op het 14e plak. Ja, je moet vanzelfs even piekeren worden. Hoe moeten we hiermee omgaan, jongens? Het zijn altijd lastige duels. En die scootjes die onderrennen me qua Salins beetje. En dan kom je bij zijn eerste tonnen wakker al je takken liek om. Maar dan moet je heel goed vooruitrekenen, hè? Ja, het is echt heel moeilijk. Maar de meeste hem net samen in voor de kop hoe stag gooien. En dat is wel wat grauw dier. En Snits had hem. Grauw kan wel alles roppen, maar ze gaan hoe stag. En Snits gooit hem ik hoe stag. Dus grauw hier ik net raadje ken, nevens mij. Maar we zullen zien hoe dit betart. Ja, wat zo is het. Hoe dit uitpakt. En laten we dan ook even naar de achterhoede zien. Ja, Jouweren, toch een groot schip. Romwetter, zou ik wel eens een keer wat meer dwang kennen. Maar ja, het debuut hier. En ik Langwaar zit helemaal achterin. Huzum. Toch, iedereen wel een beetje tipt om een goeie niet te wezen voor het eindklassement. Zieltje er helemaal achterin en Wout Sainz sjuggen we er ook nog. En Huzum had een hele minder start van haar. Het zit helemaal onderin nou. En daar is het veen alweer bij tonne 2. Had nou duidelijk meer ruimte. En ontnota is dit voor Sietse Brouwer de beste wedstrijd. Op het Roemerwetter, op het eigen wetter. En kan hij deze keer vloot houden? Kan hij voorin bluwen? Kan hij consolideren? Ze zullen toch wel even een beetje schrokken worden wat er in Grauwbadde echt doet. Lijnen ze mooi op kop. Daar verspillen ze dat nog. Echt nog maar een wat ongelukkig moment. Dus weer heel duidelijk de rode vlaggen sjoggen. Bij Grauw ik. En ik bij Grauw zelfs, want die is het er echt net mee eens. En die zullen hem terugzetten. Die zullen wel zijn Snits wezen. Zijn Jappie Visser. En hier zien we al een fok naar beneden bij Huzum. Wat is daar aan de hand? Kunnen ze hem net horen? Willen ze nog wisselen? Of is er skeer? Wat ik wat ken, is dat de nieuwe zeilformule had Huzum wat anders interpreteerd. Ze mochten nog wat kantenmeters erbij hebben. Ze hadden voor eerst zijn, nou we beginnen net in de nieuwe grutzeil, maar we beginnen die extra meters, koerden ze nog kwijt in de fok. Misschien hadden ze van de mooie keersen, omdat het wat harder waaide, om die oude fok erop te zetten. Nou ja, oud, dat is ik een rekbaar begrip, die zal ik maar een paar hier oud wezen. Maar nou de wind toch wat rustiger is dan van de morgen eerst, zetten ze misschien de nieuwe fokker op waar die extra kantenmeters in zitten. Ja, als je dan weet dat de wind waarschijnlijk tandemmers zal, is dat dan verstandig? Ja, ik weet net dat hij tandemmers zal, maar dat is, op het stuit is hij minder. Het is rustiger. Ja, en je lezen achterop, dus je maakt wat. Je maakt er wat. En daar ben de Roemerakken zelfs ook heel geschikt voor. Dan ken je ook even wat pielen maar je terug, even wat verhoor je. Straks in de cruiserakken ga je daar geen tijd voor. Maar nou zit de vakker ik zelf bij. Een orenvakker op naar alle gedachten. In een hoop toch wat meer mij naar voren skarrelijk kennen. Ja, je verliest je. Hoe je net zo volle mooi te verliezen. Dus collega René Diek hing het hier boven in de kraan van het schip van Siesling. Die had het zicht op de Hegeton. En hier zitten we even aan boord bij Thomas overal. En schipper Bouke op het wetter.
Ja, hier is natuurlijk een fok wisselen. Ian eraan, de naaien erop, speelden we bij. Hup, dit keer onder in het roem. En zielen. En dan maar hoop je dat dat goed uitpakt. Ja, en we zorgen ook nog een reef in het grutzeil. Dat hadden oren ik net. Dus is het een broekreef? Nee, het is een volledige reef. Dus ja, ze zielen maar wat lietser tuig. Dat is altijd de gok voor haar. Wat doet de wien? En de hele mannen die gaat voor het oerstag gaat net achter Grauw aan. En die wil beziekje om nou in het tweede kruisrak toch weer een mooie slag te maken. Niet correct lieken hij heel mooi uit te komen. Zie je het correct te 4 bieden tonnen wij werd toch er nog 3 scootjes tussen terug komen. Maar reglementair, ja dat betwijfel je dat zo weer. Hij zal zijn gram helje willen. Jereveen, strak op kop. En 3 scootjes in de achtervolging. Waarvan 2 met een protestvlagge. De hele mannen en Grauw. En Grauw ziet het helemaal aan de andere kant van de mar. Had de vrije win. En hoop het zo. Via een hele lange klap in één keer op het tonnentat te kennen. Ja, als het hem dan even gunstig hast, kan het soms goed uitpakken. Hè? Ja, het is in feite haast altijd wel de slag. Hè? Nou ja, naar de grote grienen daar, dan komt bij de wal. Die wal die loekt wat. En dan kerst een aantal graden heger hoe stuur wordt ik langer volhouden langs die wal. Dan dwars hoe de mar. Heb ik hier naar de... We zijn onderwijs naar de tweede bopperste tonnen. Dat is boei nummer 3. Tonnen nummer 3. Ja, dat wordt. Die hebben we ik dan net zien. Die zit wat in de middenmoot. Ik een van de kandidaten. En ik nog steeds een reef in het zaal. Ja, in het virtuele klassement staat hij op nummer 1. Een tweede plak en een overwinning. En een wedstrijd die gekrast is. Maar dat er dadelijk inderdaad in het klassement die Alhoek wedstrijd dat we daar rond tab binnen, staat hij er heel strak voor. Ja, en het is even de keuze van wat doen we Mooi nou? poesterke bij Jereveen. Ja. En dat weer dus, wat ik zei, zo wil ik de keuzes, mooi poesters ja of nee. Want als hij één keer het reef eruit helpt en hij snijdt de touw terug, want dat moet haast terug snijden worden, kan hij er net weer in. Dus heb je nou de mazzel dat je goed keert had er voor voltuig te gaan en je kent al die vlagen wel, ja, dan ben je spekkeper. Maar witte wien hudder en je is het horen en keren, ja, dan ben de meesten die rever in haar in het voordeel. Ja, dat is de wedstrijd lezen, vooruitzien, keuzes meisje, gokken. Soms zit het mij, want dan win er wat uitzakkert. Ja, dan kun je die rever heel gauw uithellen. Maar als de win onhelpt, kun je er net meer een reef inzetten. En dan maak je volle bak aan het werk om te zien om alles overeind te houden. Voorlopig kan Jereveen het verstouwen. Hij ging al aardig even op een sidenier gekregen, maar hij kan het al een keer nog gaan. Maar hoe leidt hij ten opzichte van de rest? En deze met dicht bij elkaar, want Grauw moet Del sturen om achter het Del te komen. En deze krijgt wie het God Grutter. Schuma, ze sturen nou weer op. Dus straks komt Jereveen op stuurboord. En moet hij Grauw waarschijnlijk alweer voor gaan letten. Ik moet wel even zien met de tonnellei. Jereveen draait mij, draait de boppen. En dan komt die tonne hier dadelijk in beeld. En dat is nog een eind. Dat is nog een aardig slagje. Maar als Jereveen de boppen blijven ken, wil Stjerre de hele mannen ook alweer aardig aan het front zich meldt. En Steker Pan zit er ook alweer. Ja, dat is hun wetter, hun wienekbol. En het lijkt het nou toch dat Grauw de beste papieren had hier. Kan die straks draaien? Ja, sure. Dit is het verschil, maar ze krijgt. Als Grauw nou draait, ja, misschien kan hij er zelfs al verdel, maar dan leidt hij wel op 10 uur bakboord. En dat leidt ze krijgt nog net. Grauw zielt heger als Jereveen op dit stuit. Ja. Je kan hem voortkniepen. Nou,
Jereveen had al besletten, denk ik. Die had Tjeu, meer gong. die had de ton oerzield. Dus die jouwt al del. Knikker gescoord. Knikker gescoord en we zijn nou boord aan boord. Van nou, hier kunnen we het net zien. En als ze de 2 lengtecirkels zien varen, dat is nog net. Dat kunnen we nou op het track en trace straks zien. Maar dan, ik get het er even om, is ze boord aan boord. Grauw had voorlopig de koppositie oernaam en Jereveen moet achter ons sluiten. Ja. Ze hebben misschien wel een beetje meer gong, maar ze kunnen net eerder bij die tonnen komen. En ze maakt hem nou ik stuurboord ronde, dus er is sowieso niks aan de hand. Het is Grauw die de leiding neemt van Jereveen Sietse Brouwer. Maar nog steeds een protestje in hun. Grauw dus van 3 naar 1. Jereveen van 1 naar 2. Vlak daarachter de hele mannen van 4 naar 3. En de Snekerpan zak het voorlopig naar het 4e plak, maar had de ontsluiting wel degelijk met de top 3 nog. Ook hier wappert nog een protestvlagge. Die Klaas Westerdijk in zijn bemanning. En voor hem is het duidelijk, er is geen protestje in hem. Dus er valt altijd iemand uit die voor hem zit. Of het mag net ontvankelijk verklaard worden. Maar dat kan ik me haast net voorstellen. Of ze maar dezelfde vlaggen eruit loeken. En dat hebben we sneuneld jongen. Hele wedstrijd mooi een protestvlagen varen. En dan op het laatste stuit toch die vlaggen eruit. Jereveen en Grauw, de Gerre op kop. De hele mannen in de achtervolging. De Snekerpan sluit aan als nummer 4 voorlopig. En dan valt er even een gotje naar de nummer 5. Dat weer strakjes drachten. Maar hier zien we de Lemmer Ekkel aankomen. De Lemmer strakjes op het zondeplak. Die skarrelt wat naar voren. Albert Visser van de Lemmer. Had een peer. Maar kende hem Helly. Kende de tonne Helly. Het is kraal hier. Hij kent nog een opzitterke maatje. Ja, hij teert hem lienig om de boei heen. Ze maaien de geek wol de boeiraadje, maar net maar het skip. Daar werd ik al raast, want hier kom ik al eens skippen in de knoei en daar mat de skippen draaien op elkaar. Ja, nou wat. We trodden wien dwongen. Terug. Akrum. Drachten doekt er ik in het gatje. En van deze situatie profiteert weer de Zuidwesthoek. Wils de Jennewoord even helemaal stil uit. Want 2 keer oerstag ging Sanliets rakje. Nog Sanlietse beweging. Dan verlies je alle snelheid. En daar komt Ljouwert aan. Matte daar nog skippen wieken. Ja, Jennewoord is nog net op gang en daar komen alweer orenbakboordskippen aan. Ljouwert hier er haast dwars terug kennen. Die mat oerstag wiels dat ijs om de boei kent won, maar dat hoeden ze net. Wat gebeurt er? Gerard Pietersma komt hier heel beroerd uit. En maakt voorlopig even een stapje achteruit doen in dit circus. Strakjes nog op het 6e plak en nou zakkert hij naar het 9e stekje daar. En ik jouwere is hier aan het green meer. Helft de tonnen net. Of helpt er hem nog krek? Ja, hij doet het maar een opzetterke. Het is wel griem, maar het is wel vakkundig griem. Had er hem net rekken te mezen. En ja, hij moet wel voortwijzen, want er komen wel skippen aan een bakboord aan. Maar hij is bezig om de boei te ronden en zich vrij te varen. Maar sjuch. Looit heel stil. En de oren skippen had de les van hier. Huzem. Wat is aan met wieken? Doekt Huzem in het gat. Ja. Wat lang waar maatje maat omdat jou er helemaal stil uit. Het kroept in elkaar hier in de achterlijn. Het is een wedstrijdje op zich. En Huzem leidt hier als binnenste achter de jouwer op 12. Tredje lang waar
En wat zijn sluit het peloton. Ja, en hier we in de eerdere wedstrijden al nog spannende stukjes werd van alles verhoord. Hoe liep dat met deze route, dit Songles? Zit er nog een grote mogelijkheid in om nog grap met te halen in elke? Ja, nou ja, in het Vaderwiense rek net zo volle. Ja, je kan loeven gaan, maar je hel je net zo volle van. Maar, hier moet je gewoon even consolideren. En even weer de spieren ontspannen om het kruisrak in te gaan. En dan heb ik nog even de boekjes erop nalezen. En ik toch even die situatie even een stukje weer waarom zien. En dan begin ik zelf al een beetje te twijfelen tussen de situatie met Grauw en Snits. Wie Snits op tijd oestag. Want het hele mansje wie natuurlijk een hindernis voor Grauw. En die mooi oestag gaan om de hele mannen te ontwijken. Nou, en dan maak ik gewoon even een mea culpa van dat ik ze krijg wel aardig wist van mezelf weer. Maar ja, wedstrijdregels worden toch iedereen ik wel wat oors interpreteerd. Maar in feite mooi Grauw dan Snits wel dwingen om start te gaan omdat de hele mannen erom gaan. En dan moeten ze interpreteren dat het erom te genoeg weer om hoe start te gaan en te hinderen. Dus dat is even een aanwaartje. Ik zal het nog even beter trollezen. Maar wedstrijdregels, dat is een sport apart, een tak apart in deze sport. Ik zag het, ik zei ze. Dus doeken we straks nog even in. Dus heel benijd hoe dat protest al in de zil. Dan gaat het er dus om waar doet wat, wanneer, op welk tempo. Hier is net dat jij dat waar maakt of net. Ja. Zo, Heerenveen weer vrij, dat weer duidelijk. Dat de hele man in Harjos weer echt duidelijk. Maar daartussen, Grauw en Snekerpan. Wie die op die genoeg of in die regio? En Bizze, daar ben wij net bij, maar Bizze ik op die onroppen. Want Grauw moet Snits wel op die onroppen om hoe start te gaan. Want oors kan Snits ik net handelen. Nou ja, dat zijn dingen die we in de jury kunnen uitmaken. Maar dan lezen we nou toch even alle opties hier ongaande dat protest. Voor eerst kunnen we constateren dat Grauw de nieuwe kopleider is. En dat Heerenveen daar vlak achteraan komt. Die beiden meisjes voorlopig uit waar het strijd om de dijprijs hier op ter hinne. En de hele mannen volgen op een wat grotere afstand nou nog voor de Snekerpan. Daar is Klaas Westerdijk. Op een kreers trainerplak voor eerst. Maar het gatje met Grauw en Heerenveen is wat groter one. En de Snekerpan. Ja, die blijft voor de vloot. Maar ook die jouwt een beetje ta op de hele mannen. Jappie Visser. Als wij terugkrijgen dat de hele mannen het rode vlagje intussen uit het wandhellen had. Dat is dus één protest minder in elk geval. En daar is de lemmer. Consolideert het vijfde plak voorlopig. Albert Visser. Ja, die ploeg weer wel even ta om een succesje. Dat nooddag nog net zo hele 4 voor inzielt. Mijn negende. En een zo aan de plak. En Grauw en Heerenveen op een hele oorplak in de maar. Beide ohne wien. Maar beide wel maar een hele orenroute.
Ja, en dan kom ik toch nog even een keer weer waarom op die protestsituatie. Ik ga even de boekjes er even bij houden. Het is als grauw snits op tijd onroppen hier. En dat is natuurlijk de vraag, want dat jaren wij net. Dan hier snits draaien. Maar als je dat net dient, dan kent snits ik net reageren natuurlijk. Want die weet natuurlijk net wat er onder hem gebeurt. En dan hier grauw onder de hele mannen delmatten. Dus het is de vraag wat bij de jury Delijn Wurmat had grauw, en had Douwvisser van Grauw de snekerpan op tijd onroppen om hoe start te gaan. Omdat de hele mannen voor hem een hindernis wie. Ja, Grauw weet in elk geval dat protest van de hele mannen net meer in harn hield. Hoe dat? Omdat hij eruit hel is. Oh, dat had ik dan net mooi gekregen. Zo zit ik in de boeken. Ja. Dus het zou best eens kennen dat hij op deze positie blijft. Mooi op nummer 1 en dat hij straks zei van nou, laat ik hem direct maar uitheljen. Maar dat maken we even aanwachten. Maar we kunnen ook constateren dat het grauwste scootje tegen rap is, Joet. Zonder een slag of stoot wordt er gewoon huppatee Heerenveen aan de kant zetten. En rennen ze nou ik al een mooi handje uit. Dus de snelheid zit erin. En de vlagen in het wand bij Grauw is die direct uit. Ik zie al niks meer. Maar we sjurren je net die Grauw bing bang. Ja. Ja, nee, Grauw zit erin. Dit is het veen. Nee, dit is Heerenveen. Het veen, makkelijk ook zeggen. En daar zien we Grauw al over de horizon gaan. En Ken ziet ze brouwer mooi het Heerenveen nog bij de Grauwste komen. Voor eerst net. Nee, Grauw mij, Douwe Visser. Is het enige scootje wat alles een keer kampioen was is met een bestaande skipper die nou aan het helmhout zit. Alle oren scootjes zitten skippers die dat nog mij meidje matten. Hopen een keer mij te meidje. En Douwe Visser is natuurlijk een betoefd zieler, want hoe vaak had hij het net opred om kampioen te worden? Soms zelfs zonder oerwinning, maar als kampioen van de regelmaat. Altijd tweede, derde, vierde plakjes, dan kom je in eind. Het is een skaker. Het is een betoefde zieler. Willen we toch zeggen dat de Wien wat verschillende dingen doet. Ze lezen eens even te klapperen maar de fok in de Wien. Je rekt nou bij het veen. Die valt onder Grauw. Grauw dat heel tactisch gaat die boppen de Wien lezen. Even mooi naar sjuggen. En helpt alle Wien uit de tuig van Heerenveen. Werd Troje het zinstander op een nog grotere afstand zetten. En wat dat Heerenveen dan? Bleef hij zo terugvaren? Of zei hij, ik moet je nou weer een klap kunnen boppen? Want die had natuurlijk achter hem ik nog wel wat concurrenten. Maar dit kort is al aardig. Hele mannen. Viert dan de rest van de vloer door. Maar Snits komt weer dichterbij. De snekerpan draait nou boven de hele mannen, zou het lijken. Ja, Jerk is nou die winskifting. En helemaal niet. Maar die niet één keer vallen. En sjug eens even het kopje van Lemmer. Dat stekt vol heger op. Snits sjut ik dat die vlager is. En die besluit gelijk in die vlaag hoe start te gaan. Ja, maar Station, dit is mooi hè. Jappie Visser. En zonder haar snelheid te verliezen. Maar ja, het wel een hele mooie oostag. Maar dan maak je achter een piscoetjes del. Oh. Ja. Dit pakt helemaal verkeerd uit. Dit pakt helemaal verkeerd uit. Het gaat krijgen goed. Ja, en Lemmer mat aanstuwen. Ja, dit... Nee, joh, ik prijs hem de hemel in. Hier ik dat nou maar net in. Want hij gaat wel heel mooi oostag. Maar hij zeert net achterom wat er aankwam. En nou, Lemmer helemaal. Ja, Lemmer had de gonger in. Lemmer had de gonger in. Maar de hele mannen gaat er nog wat verdel. Oeh, Jappie Visser. Ja, nou, gelukkig je niet rekken. Maar wel in één manoeuvre 2 plakken verschieten. Want en de Lemmer en Drachten liggen nou voor op de snekerpan.
En grauw. Als eerst om de tonnen. En ik daar de rode vlag uit het wand. Nou, dan hebben we even wat handen moeten praten. Maar het is alweer verliezen tijd. Gelukkig. Het is het mooiste toch zonder protesten. Maar als het zo is, dan mat het. Dat jet ik bij de sport. Maar alle vlagen ben bij de scootjes eruit. En nou varen we gewoon weer om het plak waarop ze lezen. Mooi. Grauwien. Jerveen. Sietse Brouwer op het tweede. De hele mannen, die ze krijgt draaien. We zullen zien dat hij dat horen kan. En dat liep het er voor eerst wel op. Omdat Jappie Visser een hele mooie vlaag pakte. Gelijk hoe startgong. Maar net achterom zich. Maar daar kwam gelijk alles. Want het scootje zo stuurboord aan. Het bakboord aan. En moest hij mooi de geek helemaal uit. Achter alle scootjes del. En dan komt er toch een beetje tekening in de street. Want het is grauw wat toch voorlopig 4 uit het vlugste gaat. Jereveen valt het keurig op 2, maar mat meter prijs aan. Daar weer achter de hele mannen. En dan komt er een leuk middenmootje aan. Mij Drachten, mij De Lemmer, die ermee even mooi krijgt. Mij de Snekerpan. Akkeram zou je net z'n 4 van ons zitten matten. En nou is het wel even interessant, hè? Want dan moest het Snekerpan er helemaal achter del. Maar ken ze nou hoe bakboord voor Lemmerdel? Of had Lemmer genoeg meters om de voor del te kennen? Of is hij op tijd om moest achter gaan? Ja, Lemmer besluit al om moest achter gaan. Die denkt dat hij dat heli kan. En mat ik moest achter, want er is geen andere mogelijkheid meer. En kennen de boei nou omrennen. Ik denk dat Drachten en Snits de boei wat oerzield ha. Bewust wat roemnaam ha om geen problemen te krijgen. Maar daar profiteert de Lemmer van. De Lemmer scoot dus keurig op van een zonde plak naar een 5e plak. Nou naar het 4e plak. Ja, Lemmer zielt hartstikke best. Ik zeg ik al, en daar staat het Lemster scootje wel onbekend. Dat hij zo verschrikkelijk heeg aan de winkoer. Ja, en daar verraste hij. Dus ik dacht of je Jappie Visser van Snits mooi. En in achtervolging zorgen we daar achter dit groepje Pieter Meter van Akkerum. Kan hij de boei bezielen? Het wordt een opstekkerke Satesjen, want de fok die kilt al. En dat wordt ik al. Die draait hem erbovenop snelheid. Ja, dat is ik heel knap, want die komt toch van een hele beroerde situatie. Een hele beroerde plak af bij de looi. En Akkerum is ik net de meeste. Voor eerst nog net het hier van Pieter Meter. Nee. En dan hebben we het door Akkerum. De Jouwer. Hier we dit kampioenschap echt nog net zo'n soort jongen. Die sluit hier weer achter Jenne Woord aan. Debutant-skipper Rinus de Jong. Hij krijgt vanzelfs de ruimte om in die SKS te groeien. Maar dan is het noffelijk dat je ze nou dan toch wat in die middenmoord naar voren skarrelen kennen. De Jouwer voor eerst op het nieuwe stek. Ja, dan komen Langwaar, de Zuidwesthoeken en wat zijn daar weer achterom. En dan zeggen we dat we dus in deze wedstrijd verschillende wedstrijdjes hebben. Verschillende groepjes. Een kopgroep, een middengroep en maar ook een groep achterin. Die al je beziekje om net laatste te worden. En hier wordt nota in alle wedstrijden. Want de finish daar heel tijd de spanning erin. Zit die spanning er nou nog? Of worden de verschillen nou alleen nog maar groter? In elk geval is het de Lemmer die het druk jouwt op de voorste treien. Dus in dat segment kunnen we nog wat verwachten. En zo op het eigen lijkt het dat de wien net hudder wordt.
Het lijkt het wel dat er al eens een beetje aanvlakkert. Huzum. Nou pas Huzum. Helemaal naar onderen zakken. Is de gok dan toch verkeerd uitpakt? Ja, die hadden verkeersen om mij een reef te zeilen. Dan had je dus minder kantenmeters. En als dan de wind eruit gaat, zoals in dit geval toch zo lijkt, dan mis je die meters heel hard. En dan kan zelfs een vluchtscootje als Huzum geen vloot horen. Ja, de wind is aardig regelmatig. Fjouwer. Sjugge je nog wel wat banen in het wetter. Hoe het de mar heen gaan. Dat jouwt wel om dat hij nog boppende fjouwer is. Maar zoveel wind hebben we deze weekend nog net gehad. Nee, net tijdens de wedstrijd. Nee. Die vaak mooi of jongens. En misschien kunnen we op de track en trace nog eens even in beeld krijgen dat de voorsprong van Grauw hier toch echt wel een beetje aan het groeien is. Dat er gaten omstenen, dat er subgroepjes daarachter omstenen. Grauw al om de tonnen heen. Jereveen mat een gatje vallen litten. En dan hebben we een mooi groepje wat strijd om het derde plak. De hele mannen. Lemmer de keurig tussen. Ek drachtend, net te vergeten, zit daar prima bij. En Snits wordt nou toch een beetje terrein prijsjouwd. Hier kunnen nog wel wat skommelingen komen. Maar het moet al het verhoorje. Wil Grauw je net afstevenen op de eerste seizoensoverwinning. Ja, dat wat door de omstandigheden. Hè? Dat kan soms dat het echt in één keer een hele winskifting of volle meerwin. Dat zou nog wel eens een keer wat bepalen kennen. Maar voor eerst ja, kiezen zij dezelfde slag de hele middag. Ze 4 mogelijk naar de Walta. En ik vind die deze correct eens de slag mooi verleer. Volg het nou Grauw in het spoor. En denkt van 2 is ik mooi. Want die zielt natuurlijk ik voor het kampioenschap en staat er nog prima voor. De heren Zielbregen van Terhinne op Eftergroen. En daarachter Lloyd Akkerem. Maar dat is net het scootje van Akkerem, maar het dorp Akkerem. Want Pieter Meter Lloyd wordt verder achter in het veld. Middenmoord. Voorlopig in een zande positie. Maar Jenne wordt daar vlakbij. Ja, deze groep zit nog duin op elkaar. Hier zou nog wel wat wisseling mogelijk wezen, Matte. Lemmer, die komt je verder achter om de ton. De Snekerpan. Ik helemaal uitreeft. Want daar zullen we nou even naar de verschillen. Akkerem. Ik geen reven in tuur meer. En Jenne Woord. Daar zit nog wel wat muziek in voor deze man. Het lijkt nog aardig dicht bij elkaar. Het is natuurlijk een prachtige baan. We krijgen weer wat langere rakken. En een langer cruiserak betjut ik meer mogelijkheden te onvallen. Wils daar ja, het is wel de snelste van de vloot, maar tegen geen scootje. Een katamaran dwars terug het veld hier. Ja, dat was nou niet de bedoeling, meneer. En hij wordt gelijk het veld weer uit jagen. Ja, Krijkers Verleden Dieren moest de wedstrijd werd er even gereserveerd worden voor zelfs op dit tijdstip. Ik hier dat consequenties voor de beroepsfeer. Hè? Want oors lijkt hier een grote vaargeul die druk bezet is, maar die is even boeten gebroek.
Ja, Prinses Margrietkanaal, dat laat je dwars door de Snitse Mar heen. Nou, dat er geen snitswieken is, levert dat geen problemen op. Maar nou voor de zekerheid had de Rijkswaterstaat provincie besloten om de vaargeul voor een oerenstrijden 4 uur aan te sluiten voor vrachtverkeer. En die moet even wachten. En daar trof het veld ik rommer voor de scootjes. En had de wedstrijdleiding meer mogelijkheden om een goede baan erin te lezen. Het felgele kopje van Grauw ohne leiding. Joop Mink, de oud-skipper, zei al in het scootjesjournaal van Max van waarom die gele kop. Ach, dat wist ik net. Zullen we een patje ver voor West ha en dat hebben we maar zo houden. Maar daar herkennen we de dwarpgrauw, het scootje van Douwe Visser, die je toch meer en meer vooruit rent. En Sjeur, die krijgt een mooie vlaag, hè? Die krijgt een mooie vlaag. En daar moet al even een beetje loslitten worden. Ze zitten er nog in, dus het is de hele wedstrijd oppassen voor die skippers. Ja, niet correct ziet er een seconde als 45 tussen Grauw en Jereveen. Jereveen die hem nou even lekker krijgt. De roem achterlangs maat. Nou, dat zullen we straks eens even checken kennen of dat God nou groter one is. Maar Douwe Visser van Grauw zit op rozen. Soeverein op kop. Kent zijn eigen koers ziekje. En liek het onderwijs naar zijn eerste succes deze SKS-cyclus. De meeste strijd zit hier achter. In die groep achter Jereveen. Maar de hele mannen, met Lemmer, met Drachten, Snits, Akkeren en Woord er nog in. Daar binnen nog wat plakjes te verdienen. Dat staat nog lang net vast. Maar het is al in het vaardeel van Grauw die het vrij voorleidt. Let ze achter me maar lekker omwrakselen en pelen, zullen die denken. Ik ga nergens les van, ik hoef geen extra manoeuvres, ik bepaal. Ja, dat gaat er gelijk om. Ja, en dan just toch hier werkelijk het visitatie, dat er al wat wordt. Een enorme snelheid in dat skip. Wordt verschrikkelijk goed mee omgaan. En daar spreekt de ervaring uit van de, nou nog net langzielende skipper denk ik. Want dat is Gerard Pietersma van Jenne Woord. Maar dat zullen we even naar Schematten. Maar dat zijn de 2 oud-gedienden in de vloot. En Grauw gaat alweer oostdag en had boei nummer 3 al in beeld van het Zanglaas. De tweede bopperste tonnen. Het Zanglaas voor je jongen. Dus de eind van het tweede cruiserak. En dan kan er weer maar een roemrak helemaal niet onder een zield worden. En hij maakt hier stuurboord omheen. Want dat is elke keer oors. Nou, het is wel hetzelfde, maar bij boei 1 een bakboord om en bij boei 3 stuurboord om. Ja, dit zielt lekker. Zijn nou nog even hoe schouders zien werden de rest. Werden de tonnen daar ergens mooi. Je kan maar mikken. De kunst is om op deze positie te komen. Ja, en dat weer het moeilijkste misschien, want daar hadden ze wel even een wraksel in hand. Met 4 scootjes bij de eerste bopperste tonnen. Maar toen nog 1 keer uit weer, toen winnen ze mij voortkwijt. Ja, hij is los. En ik net zo'n beetje. Het rent meer en meer op. Nies krijgt een goede 100 meter verschil met Jereveen. De trekken Tracy houdt nou al aan dat het al meer dan 160 meter wordt. Dus Grauw rent voort bij de vloot. En kan het vinger dan de ton in 1 keer bezielen? Want maakt er nou nog een slagje maatje, ja, dan is het verschil heel groot. Want een hoestagmanoeuvre, ja, dat is dan net 1 keer, maar 2 keer om die tonnen heen matten, neemt een heel soort tijd. Maar het lijkt erop dat ze de
Ik denk dat er hem al aan ken. Tonnen met rijden in één keer onken. Ja. En dan dacht ik blikken uit de track-and-trace meters, want van 160 wordt het... Nee. Nou, Ja, hij mat hem dat- even een opzittertje aan. Het is dan altijd zo mooi dat we 4 camera's op het water hebben. Dat iedere hoek scheur je het weer eens. Hij docht het kundig, de vak even los, even de kop omheen sturen en dan zwart voorbij de tonnen en dan draaien. Hup, vakbak, draaien met die kop en dan kent alle keer keurig zonder de tonnen te rijden. En dan moet gelijk de grutskoort vierd worden, want dan moet de druk van het achterskip hoor. Anders kom je daar nog mooi op de ton. Maar Het remmen misschien een beetje, maar als je nog een keer manoeuvreren moet, dat remmen natuurlijk volle botten. dat is volle meer. Dat is, je weet in elk geval dat je een meter te volle zielt in zijn rak. En ja, dat is keurig. Alleen nog, ze steken wel wat hoger op nou in het veld, maar dat zal waarschijnlijk komen omdat er nog scootjes aankomen. En geen enkel risico bij Sietse Brouwer. Die zeer ze aankomen en God is heel groot. Ja, je kent er als vanuit gaan dat ze oestaan gaan. Maar ja, je weet het nooit als drachten terugzetten hier dan. Hier ze wel ruchten aan. Alleen nog dan gooien ze hun eigen glas dik in. Nou, ik denk dat ze bij RFN ik wil realiseren, Joert, van ja, met deze omstandigheden moeten wij gewoon dat tweede plak koesteren. Ja. Grauw rent bij wij, daar zit geen winst meer. Dus we maar in elk geval zorgen dat die orentolven erachter blijven. En dan maar hopen op fouten van Grauw in de rest in het vereen van de week. Dan tenminste net voor u, maar voor het vijand. Sassis, zij rekken niet onboord. Maar hebben we hier nou drachten al op het derde plak? Ja, Ik kan nog geen hele mannen, jongen. dit, En daar leidt de Snekerpan. Ja. Dan is drachten hier, maar Jeroen Pietersma echt heel sterk bezig. En Hier wij- op de hinnen. En waar is Lemmer dan bleun? Want die wie er toch zo prachtig mooi bij ze krijgt. Had hij dan... Daar is de lemmer. Ja, daar komt de lemmer om. Maar die... Maar hier achter de drachten maar terug sturen. Dan blijft de lemmer krijgt vol treden, denk ik. Die kent er tussen terug. Die kennen dus, maar het is toch Drachten. Jeroen Pietersma mengt zich ik in de strijd. Die looit natuurlijk over het bakboord, dus die hier al ruchten. Maar terug de grote boog die maatje maakt en het gat wat er dan vallen liet. Ja, dan kan Lemmer er gewoon in één keer tussen terug stekken. En dan is de grote verliezer in deze slag de hele mannen. Daar is de hele mannen bedwaard. Ja, die zal er ook komen, maar het gat is alweer wat groter worden. Ja, die hele mannen zakken naar het zesde plak voorlopig. En in die middenmoot gebeuren dan toch hele mooie dingen. Hè? De lemmer keurig naar het derde plak daar. Van zo'n naar 5, naar 4, naar 3. Die zal wel denken, let maar rennen deze wedstrijd. Dat wij elke route een plakje klimmen. Ja, dan doen ze dat best. Maar hier in de middenmoot, daar is nog volop strijd. Want ik, Akkerum, zit de hele mannen al deun op de kont. Wils Janne Wout, het katje toch een beetje groter worden, shirt. Qua wedstrijd is dit het interessantste pad, denk ik, van het vloot. Qua wisseling en qua strijd. Ja, daar kan Grauw niks aan doen. Die zie ik gewoon heel goed, heel vrij. Ja, dat vind ik volgend knap. Maar plak 3 tot en mei 8. Daar is nog van alles mogelijk. Hey, de Zuidwesthoeken. Meld hem ek bij deze groep. Auke de Groot hebben we... Ja, die hebben we wel meemaken. Wisten we dat hij op 14e plak startte in de Veenhoop. Dat hij dus op 1 starten mocht in Jennewoud, maar dat gewoon hoor. Ja, die leidt in ieder geval wel vooraan bij de sleepstart op wat zijn, de inhaalwedstrijd. En waar weet kan Auke de Groot daar dan wat voor heel uithelje. Ljouwert mengt hem ik in deze groep. Zuidwesthoek en Johan Ljouwert zien. Ja, de verrassende winnaar van Grauw. En wat mag hij er doen? En dat is nou net onderhaan. En Huzum, die een hele mooie onval die je daar op Grauw, op het Ljouwerter scootje.
kan ik je potten brekken. Anoniem achter de hele Floordel. Die kom ik je meter vooruit, ja. Haal er even uit. Intussen. Ja, in Grutzel kan ik het al net zien, maar Dacht ik. of het met een broekreef geweest. Ja, ik denk een broekreefje, dat is vaak een heel stukje tuig wat voorthellen wordt. En het eerste volle meer centimeters dat er dan voortgeeft, maar meer om het profiel een beetje vlakker te maken. De Jouwer op Njoggen. Zuidwesthoek het zien. Ljouwert Alve. En dan hebben we het echt over de achterrijn. Maar wat zijn en Langwar en Huzum die de Riegen sluiten. Ja, het is 4 uur. We gaan een oerke zielt. Wat denkt dat de commissie hier in gedachten had? We hier 2 uur zielt of soms het wat kwatter horen willen in verband met die vaargeul natuurlijk die bezet wordt. Ja, ze matten echt stoppen op een bepaald moment, want dan gaat die geul weer riepen. Maar het zal wel een... ja, het is geen saison rennen voordat we finishen. Het zal wel even jeder wezen. Nog geen activiteiten op de startkotter de 7 wonen. Maar wat horen we, dat horen we vanzelfs in de gaten voor jou. Want er komt aanstaan vanzelfs het signaal dat er een finish deadline wordt. En Wils Grauw en Jereveen alweer aan het cruiserak begon binnen. Matten deze scootjes nog helemaal aan de onderste tonnen bij de pier bij ter hennen. Wil ze nog een loefdeeltje sjuggen tussen Snits en de hele mannen. En hoe 4 zetten ze dat terug? Helemaal uit de vloot, ja. En dan maakt ze straks nog een hele weinig onder neer. Dan is het gewoon straks als het gijpen voor Snits om weer bij die onderste tonnen te komen. Nou ja, Drachten en de Lemmer vindt wel prima. Want die komen daar toch stevig op het rennen via de plak. Wil Snits en de hele mannen dan toch wat achteruit zakje. En die moeten dan weer vrezen voor Akkerum en Jennewoord. Ja, Salouve, dat lijkt het altijd leuk, maar daar ben ik een aantal scootjes die je sjuggen erachter. Die kunnen dan mooi de lijn houden naar de boeita. Hoeven vol in de meters te maken. En kennen er soms samen toch tussen sloepen. Want Akkerum, sjuggen we erachter lezen. Loisje krijgt nog aardig eindje achter de Snekerpan. Ja. Waar ben we mee bezig? Zei die Jappie Visser. Dan hebben we ze allebei te pakken. Maar ja, het weer toch Jappie die ontloeven weer. Wat is de voorval wat wij net zien hebben? Ja, je spreekt geen ontspanning uit. Ziele, Jappie, gewoon vooruitje. Alle energie richten op die voorganger. Of op die eigen wedstrijd. Want het wordt straks drok bij de onderste ton. En als je daar mooi hele gevierde scoort en net mooi onder helje kennen zoals ze dat zeggen. Dan kom je leger in het cruiserak uit en dat betekent weer extra meters naar de bopperste ton. En dan zak je de hele tijd verder aan. Als de eerste scootjes alweer in het cruiserak zitten, zullen wij in de achterij van de vloot nog drok onder het wrakseljen. Nee, die onderste tonnen. Ja, dan lijkt Grauw er al een wereld zijn uit. Het had alweer meer dan 160 meter te pakken op Jereveen. Die op Habbeurt ik weer een heel stuk voorleidt op Drachten. Ik haast 300 meter daar nog weer achter.
Maar daar zitten de Lemmer en Akkerum en Snits en de hele Moanne en Jennewoord. Alle keer deun bij elkaar. Dus de echte strijd voor het podiumplakje zit daar. Achter Jereveen. Ja, dat er geen rare windstjetten, geen onderzeeboten omheen komen, maar dat ze weer op een snitsen maar wel net mooi maatje of oren gekke dingen gebeuren, dan lezen de nummers 1 en 12 wel heel stevig hun positie. Ja, en Huzem en Langwar. Ja, die lezen al meer dan 900 meter achter op Grauw. Nou zal het net zo lang door die als op de Veenhoop voordat de laatst door de lijn weer, want dat wie haast een uren. Zo'n 50 minuten. Zo'n 50 minuten nou. Daar haast het exact bijhouden. Wat een contrast met Grauw waar iedereen binnen 8 minuten zeer. Ja, en dat zal Jerk wel vrij dicht bij elkaar zitten, al binnen al was dan liedje heel druk. Dit zie je maar op. Zit de deun bij elkaar hoor. Ja, Jennewoord. Ze zijn nog altijd de grootste koprenner in de vloot. Dus zullen hier zo min mogelijk punten samelen willen. Ja, nou, hij had de hele man al in het vizier. Hij leidt wat heger. Dus hele mannen ken haast net hoe stag. Ja, dat zei al, hij is een van de skippers die het allerlangst in deze vloot zielt. Maar die titel die ze graag gaan wil, die had er nog net. Ja, hij is een keer tweede west. Ja. Nee, dat zou wat wezen voor Jennewoord. Om in het dorp Jennewoord eens een keer een kampioen ergens een keer in de Saffeljaren binnen te hellen. Grauw is dat al volle vaker ook aan. Daar litten ze haast het podium staan ieder hier voor kampioen. Maar we zijn nog maar op ter henne. Ja, het is wedstrijd die nummer 4 hoor, maar het is nog maar de derde wedstrijd. Dus van de in totaal 11, dat is het voordeel dat die alles de wedstrijd inhalen ken. Ja, mocht er nou Nijwoud zijn die inhaalwedstrijd nog eens in uitvallen, dan hebben we in het verleden wel eens meemaken dat ze op Lemmer wel eens pakken zielen. En dan is er nog enige mogelijkheid om toch nog wat in te hellen, mocht het nodig zijn. Ja. Maar de inhaalwedstrijd nummer 1 is al volboekt dit hier. Die is al invuld. Ja. Ja, bij de IFK's zijn ze nogal wat verder, want daar zeggen ze van, goh, wij hebben maar een weekend. Als er buis wordt gebeurd, dan hebben we helemaal haast geen mogelijkheden. Dus die had zelfs de Snijder al bijpakt. Maar voordat we dat bij de SKS in beeld krijgen, dan ben je van generatie verder, denk ik. Nou ja, hier is ik meer rond te heen, omdat het al wedstrijden of 14 dagen verspreid binnen. Maar dat is, en met al die klassen in de IFK's, is dat echt moeilijker. Je zou niet nog eens een keer 12 en die zullen kennen. En dat is ook wel eens bad. Voor de tweede keer zullen we het giele kopje op de tonnen zitten. Dat wil zeggen de eerste bobberste tonnen. En het is Grauw die daar als eerste roem als eerste omheen draait. Douwe Visser van Grauw. En om de spanning maar een beetje te maken die er haast net meer lieken te wijzen, houden wij maar even de meters in de gaten tussen het veen en Grauw. En het veen die liet het nou toch wat dichterbij te komen. Ja? Die had een mooie slagje maken. Ze binnen nog lang net in het vizier, maar het verschil wordt lietser. Ja, ze komen van dik 160 meter aan en het zou nu nog een meter als 120 wijzen. Nou ja, in tijd uitdrukt, had het al geklapt, het zou dat 1 minuut 14 wijzen. Dat wordt nog even opmetten. Maar God is nog een roem, ja. Ja, dat... En als je dan op Leia San God gaat, dan kun je heel verdedigend zien gaan. Dus ja. Douwe Visser zit in de positie waar er zitten wil, namelijk hij bepaalt. Hij regeert hier. Hij laat zien dat de rest eigenlijk maar één ding doen kan, namelijk volgen. Hij had de macht, joh. Ja. En dan de
het peloton, om dat maar eens even zat te nemen. Wat gebeurt er? Drachten kan voor Lemmerdel. Lemmer met de Grutskoort 4 litten. Vlak achter Drachtendel. Maar straks komt Lemmer weer op bakboord. Maar ik, Akrum, Pieter Meter. Ja, Drachten gaat gelijk hoe start. Die denkt, ik krijg straks 2 scootjes van Midel. En Akrum komt ik heel dichtbij, hè. Die bakkert je toch een mooi slagje. En de jouwer daar helemaal aan de achterkant. Komt die dan echt dichterbij bij Dissen? Jeroen Pietersma. Want nooit dan nog net zo gelukkig in het kampioenschap. Een 12e en een 14e in de plak. Ja, daar doe je het net voor. Maar Joert zit erbij. Joert dochter mij om de podium plakken. Ja, en de kunst is dan, als je hoe sterk gaat, als je van een bakboordpositie gaat, om boppen in je cintuur gelezen te gaan en om de wind voor te hellen. Maar wie Drachten op tijd om smarige wind te gaan om Akrum of kan die gewoon vrij zielen. Het lijkt erop dat Drachten wat aan de letterkant wie, al luidt er natuurlijk nog wel voor. Nee, daar krijgt Akrum al wat lest in de fok. En daarom besluiten ze waarschijnlijk gewoon al jaren hoe start te gaan. En dan kom je wel op stuurboord op die oren tonnen, maar ja, daar ben ik meestal nog achter je. Die wil ik van jou horen. Wat lijkt het aardig rustiger te worden, de wien. De volgende confrontatie. Maar nou gaat het wel al je mooi. Maar het is Jennewaard die al heel dicht bij de Snitse pan komt. Ja, de strijd van deze wedstrijd zit in deze groep. Van de Lemmer tot aan Jennewaard. 5, 6 posities. Denk je Drachten. En kende de tonnen dan al bezielen? Of moest er oerstag voor de wal? Ja, dat zal wel slagje. Hij kent hem aan. En dan had Lemmer wat metertjes te volle maken. En kan Akrum daar dan wel wat van profiteren om weer wat dichterbij te komen. En dan moet je weer constateren dat Drachten van 5 naar 6 naar 4 naar 4 nou gewoon een trein hield. Top day. Keurige wedstrijd. En dat is het hele mandje dat het moeilijk had, Joertje. Prachtig starten. Heel mooi. Maar had waarschijnlijk net te snelheid. Drachten en Lemmer te gerren om die tonnen heen. Maar Drachten leidt als binnenste schip en is dus justjes voor op Albert Visser. Ja, dit wordt nog een leuk wedstrijdje. Daar komt Akrum. Die doekt er vlak achterom. Die is ik nog lang net uitschakelen. Akrum op 5. Ja, Jennewaard, hele mannen, Snekerpan. Jappie Visser toch nog steeds op het 6e plak. Ja, en dan schilt er toch wel wat mooi in de middenmoot. En ja, dat mag ik gewoon constateren dat het voor een debutant heel mooi is. Ik al wierden zijn papieren bij de start wat beter, maar kwam er gelijk in een moeilijke situatie met Grauw. Ja, Snits weer tweede. Toen uit 4e plak. En zak het nou toch terug. Juist Akrum juist 2 plakjes wint. En daar wordt ik wat heen en weer op van alle hele mannen naar Jennewaard, maar we kennen dat net goed zien. Maar Jennewaard is ik de hele mannen voorbij. Ja, het Philips koetsje. U Drachten. Rinus de Jong, u horen debutant van de jouwer draait hier ik om de boei heen. Ja, en sluit toch ik mooi om bij dit groepje.
Hij hing er aan op het joggende plak voorlopig. En daar pas zullen we ljouwt. Ja, van dat scootje hier ik misschien op voorhand een beetje meer verwachten. Omdat hij het verleden die toch wel knap die vaak maar stevige wien. Maar zou deze wien dan toch wat te licht wezen voor hun? Zullen ze nou wel meer gaan willen? Ja, het is moeilijk te zeggen, want in Grauw lieten ze toch een hele orenwedstrijd zien als je het. Ja. Je wordt ook weer heel dicht bij elkaar draait, maar het gaat al je goed. Huizem toch wat meer in de street met deze achterhoede. Post alle keer correct. De Zuidwesthoek. Daarbij. Wat zijn daarvoor? En dan praten we over de achterhoede. Wiels Grauw alweer in het kruisrak zit. En het vingen op de onderste ton ongeet. En dat gaat wordt wel heel verschrikkelijk rut. Ja, dat krijg je als je mooi met streetlevering matten en die voorste net. Die had geen last van orenscootjes, die hebben last van maagdelijke wind. Geen draaiingen in het wetter, geen draaiingen in de lucht. En dan kun je alleen maar vooruit zielen en een gat slaan. Jaap Zwaga van Langwaar. Vlieden hier ook een verhaal op pad. Toen staakten ze de wedstrijd op Starum omdat ze vonden dat de formule net klopte. Hij vond dat er mooi 3 auto's te vol onboord zit. Ze hebben het gewicht eruit heel mocht. En wat dingen onpost. Maar voor eerst zielen ze hier nog roemloos in de achterhoede. Maar dan kunnen we hier ook constateren dat er eigenlijk 2 scootjes binnen die er een wereld zijn iedereen, hè? Grauw en het Jereveen. En dat is dan toch echt wel weer opmerkelijk, omdat ja, het meeste wedstrijden in de vloot toch behoorlijk bij elkaar in de buurt zit. Maar als we naar de meerjarige statistieken sjuggen en het aantal kampioenschappen wat die scootjes hebben gaan, ja, dan binnen ze toch Jereveen en Grauw 4 waar de meeste overwinningen. En de Snekerpan daar ik nog bij natuurlijk. Maar die had een nieuwe skipper. Wils ziet ze brouwen natuurlijk ik nog maar voor het waar hier is. Maar hadden we ik net vergeten. Ja. Als je dan Sam de buurt hier huisvliegen hier. Ja, dan wil je gelijk al heel hoor. Jongens, jongen, als je het waar hier. Dan wordt er alweer meer van je verwachten. Tot en met de laatste dag nog in een race voor de mogelijke titel. Vliegen hier. Maar ik heel constant zielt, hè? Nooit een dikke uitzetten naar beneden. Nee, altijd in het linker richtje. En dan kom je een heel eind. Ja, de zinnen prikt er op sommige plakjes nog terug. Maar een groot part van het maar leidt even niet kaart. En ik denk dat ze hier denken van nou smiet het de finish tonnen er maar in, want dus zullen ze hier dat weg. We komen er gewoon meer in de buurt van een mogelijke finishprocedure. Ja, daar is Jereveen alweer druk aan het kruisen. Wilst eigenlijk op naar de hele vloot nog naar onder een mat. Naar die onderste tonnen. Ken Jereveen nog wat budgetten, 10 uur Grauw? We de meters even sjuggen bij de track en trace, dan gaan ze nou weer een eind verleden. Dan zitten ze nou weer op 270 meter verschil. Het is natuurlijk een tussenstand. Maar Grauw is Joert net te horen. Nee, Zagrut is het god nog net west, Joet. Lienige skipjes, piepsters beide. Accelereren goed. En dan de wien dan wat constant is.
dan is dat makkelijk sturen. Grauw op een vakgroen, daar vlak achter kruist de orenkant uit de scootje van Jereveen. En de rest van de scootjes is alle keer voor het lapje onderwijs nog naar onderen in een heel oorrak. Zo groot is het verschil al. Ja, hier is duidelijk te zien dat het gaat alleen nog maar groter geworden is. On het Sjerkstra voorop ik bij de Lier. De oud-scootjeskipper van onder oren. De Jouwer, Langwaar. Heel vaak ik bij de titel zitten, maar nooit krijg net heliken. En daar is Limmer toch weer voorbij Drachten stutsen. Stworken wisselen daar mooie duels. Limmer in het Roemerak toch weer voorbij Drachten. En nou weer op het brons van Joert. Akkerum bloed op het 4e plak. En dan zal de Snekerpan. Nee, de Snekerpan had ik terrein verlenen, want daar gaat Jenne Woord. Jenne Woord gaat je van Zoon naar 6 en kroept naar die kopgroep daar. Ja, en die zielt dan ook een hele mooie wedstrijd. Ja. En hij zal ook nooit klassementje. En ieder scootje iets voorbij. En als dit dan hier van je mindere wedstrijden binnen, ja, dan is er nog niks aan de hand. Maar Wils Akkerum gelijk bij de boei Oestagjet. Die kiest toch de onval op de scootjes voor hem. Wils Jenne Woord ik net zo 4 bij hem aan zit. En dat is dus straks even mooi om te zien. Wat Jenne Woord en Akkerum, wat er de verhouding voor is straks. Maar de onval, dat is toch wat Akkerum doet, Pieter Meter. En dat is toch het mooiste in het scootjeszillen. Ja, zet de sfeer er aardig in bij de taskogers. Scootjes komen ze nu nog vlak bij de bootjes del. Onder andere van het wedstrijdwetter. Ja, dat zal net Saffelen willen, zullen ze nog net hebben, Grauw. Ze zullen er al willen hebben, maar de concentratie moet je horen tot het laatst. Ik al lees je nou 260 meter voor. Concentratie, concentratie. Er is van de morgen aansprutsen voor de finish. Om hem zo dicht mogelijk toch bij te rennen. Voor de pier, voor het publiek. Van het thuiswetter te houden. Maar hem wel in de wind te doen. Dus er komt straks, als de vlaggen erin hingen, dat jouw zo'n mooi een bootje wat erbij leidt. Mooie rode vlaggen. Dan is de finish een, nou, liet ze 200 meter boven de onderste ton. En gaan ze wollen in de winstje finish, maar wel zo dicht mogelijk bij het publiek. En dat is een taak van de wedstrijdleiding om het voor het publiek interessant te maken. En daar hier het al jaren over, dat is hier op de hinnen soms wel eens wat moeilijk. En wanneer moet die vlaggen uiterlijk te zien wijzen voor de skippers? Want die kunnen natuurlijk net op het laatste moment erin smitten, dacht ik. Nee, voordat ze de laatste rakking gaan, moet het duidelijk wijzen dat een in de winstje finish is. Dus ze zullen ik wel even onroppen worden. En nu is het verschil al oprond tot 350 meter haast mooi het veen. Grauw zet de turbo nog even aan. Ja, en ook grote verschillen binnen jouwt wel aan dat het veen echt weer 400 meter voor op de Lemmer en Drachten en Akkerum leidt. Dus echt daar een groot gat. Wielst van de Jouwer
alle scootjes al, nummer 8, de jouwer, alle scootjes al meer dan een kilometer achter Grauw liggen. Dat is nee. Nou, dan lijkt het de wind toch wel redelijk stabiel te wezen, maar echt wat lichter als ze misschien van zijn hier. Hè? Ja, de winstjetten, ja, die hebben we wel hangen, maar die hier voor de wedstrijd. Wie het een reguliere wedstrijd was zonder Sneekweek, dan hier de scooters daar midden niet zitten. En dat wie wel harde een keer was. Dus ik denk dat dit voor de skippers en de wedstrijd een volle eerlijke beeldje houdt. En we zijn bij Boei Treien. Die moet nog wel even aan de andere kant ronden worden. Dus een kwartslagje. Hij helpt hem correct net. Maar de onval op Grauw is ik zinloos. Nou, en het is natuurlijk noffelijk als je weet dat het de eerste 400 meter achter jou neer leidt. Dan kun je eens een keer een extra manoeuvremeitje. Zonder dat het voor het skeerlijk is. Maar daar trok je wel dat de voorsprong al een hele kilometer is. Wat Grauw nog had op de nummer 2. Ja, ik weet niet wat er met Grauw nog aan is. Hè, want het vierde scootje op dit stuit is Drachten. En zelfs die leidt al meer dan een kilometer achter. Ja. Toch maar eens een dopingcontrole misschien. Zelfs bij de raceriders wie al wat constateert. De Lemmer, Drachten en Jennewaarts in de street. Mei Akrum om het derde plak. En het heest helbere Joert. Daar krijgt Jennewaard dan nog een hele poester hier. Maar dan zeggen we toch, Akrum had een eigen slag gekezen. En ik zei al, hij gaat de onval in. En hij scoort Jennewaard van hem al. En gaat voor Drachtendel. Ja, dat wie even kniep. Ja, Wikke de Wik wie het dan vroeger altijd. Maar ze lost het keurig op. En Lemmer schudt gelijk het gevaar. En draait boppen Akrum. Maar ken Akrum dan de tonnenheli? Hij had wel gewoon op tijden. Als ze nog eens een keer weer hoe stag matten, dan... Ja, nee, dat heli ze net. Want dan komen ze al wat zien. Maar ja, prachtige strijd. Wol de onval kiezen. En dan binnen wat 2 scootjes weer die voorbij mat. Maar deze fjouwer en deze maatje, de muziek hier nog voor u zeg en voor het publiek om wat over te vertellen. Ja, je komt hier natuurlijk voor. Hè. Dit wil je graag zien, die wisselingen. En hier met die de eerste wedstrijd voor zelfs heel in de kopgroep. Maar echt hier de strijd om de derde plak, die is prachtig om te zien. En dan zullen we dadelijk uitvinden bij die tonnen, want ook daar zullen dadelijk wel weer even kniepen worden. De matten nog slagen makken worden. En ze zitten dicht bij elkaar. Hoe volle risico's worden er naam? Nou, het voordeel is nou, Boei Treien, Akrum ken hem een beetje hoe zielen. Ja, hij moet dan naar de oren terugzetten, wel uitwieken. Maar hij had een uitwiekmogelijkheid. Dus hij zal straks beziekje de voordeel te gaan. En als het net slaagt, ja, dan is het nog net zo vol in de hand. Dan gooit hij de kop even in de wind. Maar het is mogelijk. En mooi een bakboordboei. Ja, dan vaar je jezelf in de vernieling en hel je hem dan net. Dan moet je gijpen en weer achter alles del. Ja, dan ben je verlen. Maar dit wordt interessant, want er komen nog toch 4 of 5 scootjes op diezelfde tonnen aan die het net zo heel veel bij me kwam wijlen. En weer het Akrum het erop om al hoe stag te gaan. Hij zal hem een lietsbeetje zielen. Hij gaat hem heen. Maar dat maakt ik net te volle. Hij gaat hem heen. Hij gaat het erom. Hij gaat hoe stag. En nou gaan we even zien hoe Drachten en Jennewaard ken hij daar voordeel nou. De Lemmer is voorlopig toch de winnaar van dit rak, want die leidt nog altijd op het derde plak. En daar komt Drachten aan. Ik jij al bakboord. Ieder genoeg romte. Weer het Pietermeter het erop. Ja. Ik denk Hij dat er weert genoeg het. had. En Ja. hij had
Oeh, we horen hier even de zieken in. Ja, hij kende voor Hij kende voordeel. Ze hoeven net keurig de aanval van Pieter Meter van Akkerum. Ja. Hij zielt hier drachtend voorbij. Hij is beleend. Hij had onvallen, maar hij wordt beleend. Hij scoot weer plakjes terug. En als je op het podium willen in de eindstand, dan moet je echt wat wegen. Drachten hier voor Jennewoord. Daar deun op. Dan zag ik het Drachten nou toch weer een beetje voor. Ja, Jennewoord kan ertussen. Ja. En daar is de Snekerpan. Op zo'n. Een interessant groepje hier. Van Traaien tot en met zo'n. Oh, en de hele mannen die daar dan weer helemaal tussen knipt zit. Die zakken er tussenuit. Die wordt. Ja, dit is... Oeh, en nou mat er oerstag. En de zwam het ik wieken. Dan hebben we een beetje dezelfde situatie. Ja, nou ken je helemaal niks. De zwam maakt ik aan de kant. Maar die kennen het. En Ljouwert hier rocht van paard. Maar een mat vol oerstag. En die zal straks wel even zeggen, jongens, wegwezen. Oh, hier de hele mannen. Nou, van plak. Nou, als eerste had u te starten, liep het wel. Maar in ieder geval bij de top 3 zak het hier helemaal voort. Oh, dan kende jou er echt nog tussen terug. Ja. Ja, dit kroept helemaal in nooit, hè. Als je uit de Tonnenwei rekent, dan leidt de jouwer nou achter. Klaas Westerdiek, wat zal daar een mineur om boord wezen. Samen starten. En ronde voor ronde kom je achter. Hij loopt nog net als laatste, maar Je bent ik al lucht. ja, gelijk omheen. Ja, en dan de rest mooi. Dat is echt twee groepjes die om elkaar heel tijd deun op een hoed zitten. Groep 3 tot en met zo'n en groep 8 tot en met 12, reken niet maar. En de Zuidwesthoeken, die zakken er helemaal onderuit. Naar het allerlaatste plak. En nou wordt er gigantisch lucht. Want je denkt haast dat er al gewoon haast niet hoestig in. Maar deze man die zullen elkaar haast het wedstrijdveld uit. Wils Ljouwert helemaal deljout. En helemaal onderin de vrije wienbeziekerd. En het rjochte paard. Op het trek en trace juggen we het lijntje erin. Waar Ljouwert doorheen gaat en waar die oren. En dat is jugget. De dikke witte lijn, dat is de rjocht, de meest kwatte paard naar de boeita. Daar zit Ljouwert. Maar Jouweren zetten het loefduel in en helemaal omheen. Wat zijn omheen. En die met een volle grote afstand naar de boeisielen straks. Maar ja, Ljouwert maakt net aandekt worden door die vloot. Zet Huzum toch weer meer voorin, dan had hij uiteindelijk toch weer wat winst maken, want die gaat echt helemaal achter een lijn. Dan ben het weer Huzum en Ljouwert vlak binnen waar. Krijgen ze in de eerste wedstrijd op grauw, onder wel hele andere omstandigheden, maar En op een andere positie. Maar ze ontrennen me gewoon net zo het vol. had heel lang worden voor Huzum zich wat ontwrakselen van die laatste plak. En daar maakt het er hem nou een beetje los van, dat groepje. Grauw al lang weer in het kruisrak. En het veen is nou correct eronder. Skarrel bij de pier van ter Hennedel. Omheen naar Boeien. Ja, en intussen is het Jalve Seizenwest en zal het finish gebeuren heel dit actueler worden. Wanneer besluit de commissie hier om de finish erin te lezen? Kan nooit heel lang met worden. Maar kwam met de moord heen ze om nog wel even terug helemaal. Shit is die oren maar vast al. En dan laten ze die oren nog maar een rondje varen. Maar ik geloof net dat dat technisch mogelijk is. Ik weet het wel zeker. De Kotter zie ik het wel op positie.
En dat zal daar achterin, richting Pierwezen. Waar de finish er straks in komt te lezen. Ja, de Grutske koprenner Joert. Er staat geen maat op het scootje van Grauw met Douwe Visser. Hij zielt er 4 uit. Zelfs op de nummer 2 heeft Jereveen meer dan 400 meter vastsprong. Onbedriegen zielt Grauw naar de eerste dijtitel van deze SKS. Ja, de regerend kampioen. Let even zien waar je de baas is op een Snitsemar. Want je daarachter. Het lijkt het correct als het vinger nog uit de sluis komen, maar bij terhinnen. Heel in de verte. Daar is Sietse Brouwer pas. De adviseur. Hier het even dreig in het begin op Grauw. Maar hem wordt nou rust gunt. Tammo Oosterhof. Hoed net zo volle meer te dwaan nou. Daar zullen we de kotter al achter het veld onvaren. Die is straks wel de finish ergens deel lezen. Nou, het is in elk geval wist dat er een nieuwe winnaar komt, Joert. Wie het verleden hier Wol Douwe Visser. Toen wie het de Douwe Visser van de Snekerpan dit jaar de beste wie op ter hinnen. Pieter Meter van Akkeren waard toe tweede, Gerard Pietersma waard trede. En Sietse Brouwer ziet er toen ik al knap bij, maar een 4e plak. Ja, Savisa. Een nieuwe winnaar. Het bloed Wol een Douwe Visser, maar dan van Grauw. En er komt staren gewoon toch een beetje tekening in het klassement. Maar een voorhoede en een achterhoede, denk ik, hè? Ja, de potentiële klanten en ik nog steeds Jereveen natuurlijk, maar Jennewoord zit er nog bij. Akkerum zit er nog goed bij. Die hebben goede papieren nog steeds. En wordt dit de laatste boppenwiense ronding voor Douwe Visser van Grauw. We zullen het zien. Of moet er nog een keer op een deel gaan worden. Je meter te volle. Ik al lees je haast 400 meter voorop. En dat toont de wieren kampioen. Snekerpan. Lloyd op een zonde plakje. Die had de aansluiting, maar dat liedje groepje vechtenden een beetje verlen, lijkt het. Wat een beetje beliers, ja. Ja. Ja, dit is die interessante groep achterin, waar het echt heel iets twerkenwikseling is. Waar het wordt zijn nou op een 8e positie leidt voorlopig. Qua meters. Maar echt lang waar zit hij vlak achter. De hele man al naar het zien zakken. Ljouwert. Het leidt hier boord om boord. Hier kan nog heel wat heen komen in de einduitslag. Ja, dan hebben we 2 koprenners. Grauw en het Veen. Dan een peloton. Mooi Lemmer, Akrum, Drachten en nou Snits en Jennewoord zitten er nog bij. En dan een gotje niks. En dan krijgen we Woordzijn, Langwaar, Helemannen, de Jouwer, Ljouw, het Huizen en Zuidwesthoeken. En die zitten er al hier dicht bij elkaar. En hoe groot het verschil is hier duidelijk in beeld. Grauw al helemaal weer in het roemerak wilst. Jereveen, de nummer 2 notabene, nog in het kruisrak zit. Nog een heel lijn omheen mat in de achtervolging. Nee, Joert is er geen enkele discussie mogelijk hoe wat je de beste is. Die credits die gaan helemaal naar Grauw. Maar hier, in de Griebes,
daar knipt het wel weer. En ja, dan hebben we hier toch nog een situatie. Ja, Gaat hij erop? hij wordt ontikt. En ja, die zullen we net vertalen. Maar Johannes Meter vindt gewoon dat de Zuidwesthoeker er net tussen mocht. Dat hij net boord aan boord wie. En houdt het gatje dicht. En Zuidwesthoeker zet het terug. Ja, dan krijg je een situatie die je net wilde. En een ervaring. Maar ik zucht nog geen vlagen. Wat gaat er gebeuren? Ja, zolang er die groepjes binnen zitten, kunnen dit soort situaties natuurlijk ontstaan. Deze zullen net binnen maar wij. En dan hebben we nou even beelden van de rubberboot. En daar zit een cameraman op. Maar die had het even net in de gaten. En daarachter zorgen we de startkotter. Jereveen onderwijs naar die bopperste tonnen. En hier wordt sleept mijn ton terug de commissie. En dat betekent dat ze wel degelijk dwaande binnen om de finish voor te bereiden. En dan gaan ze dus op naar ter hinne. Maar ze nog één keer om een onderste tonnen hinnen. En daar ergens zo dan de finish komen matten. Wils wij even op het track en trace en kennen wat nou krijgt onderhand weer bij die vorige situatie met die scootjes van wat zijn lang waar, maar vooral daarachterin met Huzum en met de Zuidwesthoeker. Helemaal boppen in beeld. De Zuidwesthoeker die het scootje ertussen stekt en Huzum zei van geen ruimte wegwezen. Maar Huzum kan wel steeds er net tussen. Maar er is een lijn achter het skipdel. En de Zuidwesthoek zit er al tussen. Nou, dat moment dat ze de cirkel in gaan. En dan is het gewoon de Zuidwesthoeker die je voorrang had. En Huzum is gewoon hier al kwam dwars de cirkel in. Dus die gewoon boord aan boord. Zuidwesthoeken hier gewoon reglementair voorrang. En ik hoop net dat ik het weer met je kolp uitspreken heb. Maar dit is net volgens mij 100% duidelijk. Huzum hier geen rochten. Nou, dat is nou mooi dat je zo'n systeem had dat je het even weer waarom zien kennen. Want wij hebben hier een toeter. En dat zal waarschijnlijk wezen omdat de finishvlagen erin hangen wordt. Dat hebben we op de vlagen op de kotter straks zien. Oordag zijn. Of het zijn de supporters van Grauw die al een voorschot nemen en al vers beginnen te toeteren. Maar er laat je al een boei. En is dit nou de finishtonne of is dit de bopperste? Jereveen stevig op het tweede plak. Ook al in het roemerak achter Grauw aan. Wilst daar nog een mooi wedstrijdje achter haar plak vindt. Mijn Lemmer, mijn Akram, mijn Drachten. Ik nog mijn Jenna Wout niet krijgt voor het derde plak. Dat kan nog wel eens heel aardig worden hoe die finish wordt voor de derde, vierde plak. Ja, want in zijn finish kun je ook nog van alles uithellen. Dan is het nog maar een heel iets kruisrakje. En dan, als je dan even snel hoe staag in en krijgt een goede windvlaag, dan kan er en je prikt hem recht in de wind hoe de lijn heen. En je door dat krijgt al je goed, dan kun je van een achterstand nog best een plakje of twee pakken. Want er zijn natuurlijk meer die elkaar nou ontbevechten binnen daar. Wils de loft wat donkerder wordt boven Grauw. Maar dat zal net in de gedachten van Grauw wezen zelfs. Want daar schijnt te zinnen. Want ze zijn een heel lang voor. Wils de wien daar toch ik even weer wat terug in helpt. We zeggen de wienbaan oer de Snitse mar erin. Dat betekent dat er even wat meer wien komt op de stuit uit die wolken.
Het lijkt wel dat hij in een wedstrijdwetter zit. Zijn eindleider voor. Dus just verderop nog wat zeilen. Maar Grauw helemaal alleenig 4 voor. Lemmer, toch ik een hele mooie wedstrijd. Ja, Wel op en snel. nog altijd op het derde plak. Mooi, een heel mooi gatje. Hè? Ja, Mooi. Lemmer had vooruitzield in dit rak. Ja. Het zijn Drachten en Akkerum wat hier die echt verlen ha ten opzichte van de Lemmer. En Jenne Woord komt ik net echt dichterbij. Lemmer is de winnaar van dit rak. En die binnen dus onderwijs naar haar eerste podiumplak van dit kampioenschap. Knap van Albert Visser en zijn man. En Jesse is ik tevreden wees op de Gerben van Manen. Want een tweede plak is ik een prachtig resultaat. Akkerum om een boei in hinnen. Achter nooit zitten Trodde Broren Pietersma. Gerard achter Jeroen. Zien we net vaak dat Jeroen Nee. vorige keer had bloed. Nee. Hij drinkt nog net, maar En dan zie je het verschil van loft ik, hè. dit is natuurlijk de goede kant uit. Het liep je wel dat ze de opnames van Vliet Nieren, waar ik maar trommelker heen halen, maar het Jereveen, je ziet een hele mooie blauwe loft aan wiels. Grauw, ze krijgt donkere wolken boven hem hier. En dan komt hier onderling toch echt wat tekening in de street. Er komt wat ruimte tussen de scootjes. En het begint erop te lijken dat men had toch een beetje delheid bij de positie waar ze nu oplezen. En dan gaan we nog één keer naar Boei Fjouwerta. En dan is de finish er straks in. Krijgen we terug. We hebben het nog net zelfs constateren kunnen. Door de vlagen op de kotter. Maar dat is de track and trace die dat voor u zait. En liep er wel wat tekening in de kopgroep te zitten. De afstand wat groter. Hier is nog wel een heel gevecht aan de haaier. Ja, interessant groepje. Jouwere is ik wat niet voor het skarrelen. Die liet het zich wat los te maken. Maar had de Zwan, die een heel lang ik achterin zitten had, deun op hem. De Jouwer draait. Mooi die al draaien. Nou, hij doet het in ieder geval, want hij shirt de Zwan ik draaien en dan in de romte. En dan looit de Zwan van Donia Jaap Zwager aan de binnenkant van de boei. Wils we daar jochs in beeld wat zijn, jongen? Die nou toch stevig op het achtste plakje lieken te lezen. Ja, die had hem wat losscoren van deze man. Langwar, Njogen, de Jouwer. En daar nog weer achter de hele mannen. Pieter Meters jocht het al eens even om. Komt er al wat op het startskip? Of maar we nog een eind terugzielen? We zullen nog geen vlagen hingen. Of het met die vlagen wees die er helemaal onderonder zit. Maar dat zal haast net zo wezen. Hij mag toch wat hoger op het skip. Maar wat is er aan de hand met Ljouwert? Als de track and trace u net van de gek had. Het is Huzum die helemaal achter ons zielt. En die twee weer nik in gevecht. En die kiest er nou voor om
Ja, maar even voor de wind te gaan. Johannes Meter jouwt net op. Ik al luider op de eerste plak. Hij beziekt het nog met oors en oors. Maar ik jou het. De winnaar van Grauw. Heel dal achterom. Daar is Grauw. Maar ik snap er even helemaal niks meer van. Grauw vaart je ik hele wien. We hadden al nog je Scott hoorn. Ik had niks jet. Die zou nou toch in het cruiserak zitten matten. Of zit hij nou al in de oren hele wiense rak? Is de binnenverschil dan al saf? Oh, ze hebben het in je cruiserakje heel iets maken krijgt de jaren. Want het liep al dat Grauw op naar Hoesta wie, maar hij moet dan straks ergens finishen. Voor mij is het beeld nou een beetje onduidelijk. Maar hij zal nou op de laatste onderwiense ton gaan. Die daar voor de strandcamping van Ter Hinnenleit. En voor het publiek finishen. Maar nog steeds geen vlagen op de kotter. En dat hoed ik nog net. Dat maar vlak voordat hij bij de laatste boei is, met die vlagen erin. Nou, laten we dan maar eens even wat cijfertjes nemen, want anders is het de kast net te dwaan om het oorzicht te houden. Zo'n 150 meter de voorsprong van Douwe-Visser van Grauw op het Veen. Wils, Lemmer toch heel dichtbij. Ja, we onderbreken deze uitzending zo gaan steeds even voor de awkward-vlagen. De awkward-vlagen betekent dat ze finishing gaan. En daarachter de redenboei. Tussen deze redenboei en de kotter. Daar loopt de denkbeeldige lijn. Weer straks. Nou, Grauw. Ik doe een wilde gok als eerste omheen gaat. Maar die wilde gok door ik te dwaan. Want ik lees het nou zo'n 150 meter voor. En dat zit ik de ontspanning. Op de gezichten nou op het scootje. Zij daar nog één keer om die boei die eronder loopt. En dan een cruiserakje naar de finish daar. Ja, en dan is het natuurlijk altijd lekker van een bemanning. Had je dwaande binnen een kampioenschip en je wat even testen hoe het schip ervoor staat. Dat je dan eens een keer een eerste prijs te pakken hebt. Maar met zo'n groot verschil op de rest van de vloot. Dan moet we een beetje vrezen, want dit contrast is wel heel groot tussen hier en 2 en de rest. De achtervolgers, ik dwaande mij haar laatste cruiserak, denk ik. Maar zeggen we daar nou Akkermal de boei omgaan, dan had die daar toch ik weer een peer pakt, hè? Ja, die maar wie wij... al voor op die wie al voor op Drachten. Maar Lemmer, die zie je er nog wat tussen. Het laatste cruiserak voor Douwe-Visser van Grauw op het dorp Grauw. En dan kan de eerste correct voor Seizen mogelijk nog oer de finishrijtje. Dan hebben we het zelfs voor dit scootje. De titelverdediger. Die het even snel is dat er ek dit hier rekken mij hem horen worden mocht. Hij zielt hier soeverein naar het eerste plak daar. Mooi een kilometer voorsprong als de Sifazus net verrierde. En dat is een heel eind. Een kilometer. Het is mooi om er soms dat uit te drukken. In lengtes.
Hij in een heel iets kruisrakje nou op de startkotter en omtoveren tot finishkotter de 7 wolden. Hij komt in zicht. De meet, de finish. Daar werd ze wijze wollen. Douwe Visser van Grauw. De enige met een kampioenstitel achter zijn namen. De laatste winnaar van Vlienen hier. Het gaat om het laatste. En wedstrijd die fjouwer wordt woen. Toch het scootje van Grauw. Douwe Visser pakt de titel hier op ter hinne. Met een strijdlengte voorsprong op de rest van de vloot. En hij toont aan dat hij misschien wel weer de kampioenskandidaat is. Ja, de Zwaardestad lijkt dat hij een andere wedstrijd zielde dan de rest. Misschien dat hij de snitswieker joert wel en de rest het scootje zielen. Want inderdaad, wat een god, wat een verschrikkelijk god. Mooi de rest van de vloot. Wil ze nou op zich gaan? Nee. Ja, eigenlijk is het wachtje op Jereveen. Op het veen, die maakt je ergens. Die had de hele wedstrijd op nummer 12-lijn. En dat Respectabele afstand. Leidt er nog steeds. Maar wat een verschil. En die had toch wel, er is toch wel wat onderhand zo steeds hier. Want de nummer 2 is toch behoorlijk. Ze binnen nou weer haast in een beeld te pakken. En dat had een hele lange tijd net zo geweest. Die maakt nou nog helemaal naar de strandcamping. Wils, nou, hier al 6 flessen champagne haast op binnen voordat de nummer 2 over de lijn gaat. Ja, het verhaal van Grauw. Daar ben we zelfs heel benieuwd naar. Hoe kunnen die er zo'n eind uitlezen? Maar wat een verschil, hè? Ik bedoel, nou Akkerem pas om de boei. Niels Lemmer, ik een enorm godslijn had met Akkerem. Ja. Ja, dan ga je het skip om te praten, zouden ze dat nemen. En net zo'n beetje gek. Nee. Maar dat geldt ik voor Lemmer natuurlijk. Maar ik voor het vingen. Maar Joert, absoluut ik voor Grauw. Zelden hebben we zo lang wachten op de nummer 2. Wilt de nummer 1 al zo lang dwalen is. In feite kan hij het skip al helemaal aanturen. Ja, nu is collega Geertje. Die is al aan boord bij Douwe. Dus wij hopen dat we straks verbinding krijgen kunnen. Dat zit er rond te komen, die verbinding. Tot die tijd ben we natuurlijk benieuwd. Waar blijft Jereveen en waar blijft de Lemmer? Want dat zullen naar alle gedachten de nummers 2 en 3 worden. Het Jereveen. Ja, die maakt op papier nog een hele kilometer. Ja. Wil het de transponder waarschijnlijk al van het Grauwste scootje aanhellen is. En dat de transponder, dat binnen bakjes die ieder scootje on boord had, weer mooi meten wordt. Hoe snel ze gaan, de afstand tot de boei. Wij jaren bij Geertje de Vries. Op het scootje van Grauw wil ze het skipper Douwe Visser eventjes uit zitten blazen. En een van de man, Tammo Oosterhof, het helmhout oernommen het. Ja, Douwe, een eerste plakje hier op de snitsen maar bij Ter Henne. Je moet als treden om de eerste tonnen. Door het om de tweede tonnen. En als eerste om de volgende tonnen. En het plakje ik absoluut net meer aanstaan. Je waard net bedriegen. Nee, we hier een mooie start. Eerste cruiser best genoeg. Heerenveen, nou ja, die rent altijd uit, dus die pikt hem de eerste om Snits nog als tweede. Wij treden helemaal naar vierde. Toen hier Snits, die draaide krek even te let, dus die had dus even geëerd een hele mannen. En toen waren we samen tweede, dus dat.
fijne strijd omheen. Dus ja, prachtige wedstrijd. En wij, hun kwamen om mijn tonnen en hier hem net lekker. En wij kwamen om mijn tonnen direct goed. Hun draaien fut. Ja, en toen zitten wij krijgen in een goede ritme. Toen ben we er nog een keer jip achterlangs gegaan. We zagen geen enkel risico. We gingen gewoon achterlangs. Ja, toen hingen we ze. Hebben ze dat eerste volgende cruisedag hebben ze een beetje plegen. Of de wind die ging er uit. Ja, toen hingen we gat. En dan kan je vrij voorzielen. Het zielt gewoon lekker. Het zielt gewoon lekker. Dus ja, dan is het heel leuk. Wil dat we nou weer een beetje skeren en ik glied je een beetje voort. Dus ik zal me even beet horen onder. Ik wil toch even mooi daar waarom naar een protestje van de hele maanden. Bakboord-stuurboord situatie. Ja, wij moesten, of tenminste het weer zo, wij zeggen helemaal naar kom. Dus wij roepen snits aan van Jappie, we moeten direct draaien, denk erom. En Jappie die draaide te let. Wij konden net jaren draaien als Jappie. En die draaide te let. Dus toen klapten wij maar uw kop op Jappie. Dertig moest helemaal omheen. Nee, die zei protesten dus. Nou ja, ik zei sorry, dan moet ik hem naar Jappie terugzetten. Want wij konden net jaren draaien. Nou ja, Wij zeggen die achterom zien. En Klaas Westerdijk die kwam op het voordek. En je hebben even praten onder de wedstrijd. nee, we hier direct al met Jappie praten van als het eens geel is, dan is wat mij betreft is het weer clear. En dat zei Klaas ik, dus dan hebben we dat opgelost. Ja, toen kwam de Tom omheen en hem beide de vlaggen eruit hellen. Jappie had dus geel, want toen was hij er 14 punten in hand en dat was ik net. En hij doet het hartstikke goed. Dus een mooie oplossing, dacht ik. Even als skippers onder elkaar oplast. En goed ik, want ja, anders dan zit je daar weer in de protestkamer en heb je geen zin om. Past helemaal net in de verdere verdeling van de divers. Dus dat met een borrel bij en bier en dan een lang water, jongen even fut. Dus nee, dit is volle mooi. Maar ja goed, Jappie die heeft dat krek even verkeerd inschat. En die draait 4 meter te let. Ja, jij dat kunnen wij ook niet draaien. Dus ja, toen klappen we even bij Huiskop op zijn kant. En maar mooi oplossen. Volgens mij de meeste, ja. Nou bist u de grote favoriet, vorig jaar kampioen. De wust toch iedereen neemt als grote favoriet. Kerst omgaan maar die druk. Nou, als je wist wat het mooie is daarvan. Ik hoef het net alleen nog te doen. Nou, dan moest je aan boord zijn wat voor meisjes dat ik heb. Alle keer kunnen. Als hoe ik wat zenuwachtig word, dan dok en daar helemaal niks. En dan luister ik alleen nog maar. Dus nee, daar hebben wij helemaal geen les van. We zien gewoon weer op Langwaard. Ja, het werd een uitdagende wedstrijdje. Hartstikke leuk. Denk ik, loopwezen. Dank u wel. Ja, dat wie de winnaar van Joert. Mijn aanstaande winnaar, Douwe Visser van Grauw. Die pakt hier zijn eerste dijprijs. En ondertussen is de nummer 2 ik over de finish kwam. De Gerben van Manen uit Jereveen. Sietse Brouwer pakt hier het tweede plak. En het derde plakje, ja, dat ken haast net oors meer, denk ik. Heel best zield. Albert Visser op de Lemmer. Die docht hier eigenlijk prima zaken, hè? Ja, dat is keurig hè. En ik zeg, het is zo'n mooi plaatsje. Het is ook altijd een mooi Utrecht skip geweest. Wat heel heeg onder wien varen koe. Alle zwerver, voormalig kampioen, maar skipper op dit skip. Koe ik altijd verschrikkelijk heeg. En Albert Visser liet het nou ik weer zien. Schitterend prestatie van Albert Visser van de Lemmer. Maar ik op een heel eind efterstaan op Grauw. Ja, de hand kan omheeg. De eerste podiumplak voor de Lemmer is binnen. En dan gaat het nog even om het vierde, vijfde, zesde plakje. Daar weer de strijd tussen Akkerum, Drachten en Jennewals. Nou, die zitten nog steeds net heel vier bij me qua wij. Maar het lijkt erop dat Pieter Meter van Akkerum hier toch de beste zaken doen zal. Echt belangrijk voor het klassement natuurlijk. Concurrentie er een beetje achter horen. Is iedereen van Joert aardig naar voren zielt. Zie je het eerst al wat meer in die middenmoot. Maar helemaal doorheen komen, dat slaat hem net. Nee, maar dan liep het wel redelijk anoniem dat je hier rondzielen. Maar een vierde plakje is toch keurig om nog bij de top te jaren. En ja, we zijn maar wedstrijd 3-4, dus er is nog van alles mogelijk. Maar ik Jeroen Pietersma, geweldig zielt. Een skip wat ik wel wat wien herken. En dan begint te varen. Maar die wien die ging gaande de wedstrijd er heel tijd meer uit. Ja, misschien is het nog wel verrassender, inderdaad, dat Drachten hier gewoon vijfde wordt. Ja, dat is zeker. Het oren ik wil een hier horen dat er heel goed maaien die.
Maar verleden jaar weer dat wat minder. Maar hij zielt zijn broer gewoon ik op achterstaan. Akkerum onderwijs met de laatste meters. Zij wil ik zo graag eens een keer het kampioenschap. Ze hebben een 6 zielt een fjouwer en hier dus weer een fjouwer. Zij blijven dus in de kopgroep zitten van de vloot. En hebben we nog alle zicht op meer. En daar in dat hele lietse hokje daarvoor in op de 7 wollen, daar zit het track and trace team. Daar zit alle apparatuur die alle technische gegevens troi-out. En deze toeter is net van het finishskip, maar waarschijnlijk de supporters van Akkerum. Jeroen Pietersma. Solide naar plakje nummer 5 hier op ter hinne. Ik denk dat ze er wees mee binnen. Ja, ik denk het ik. En dat mag ik wezen. Keurig zielt, we zullen het even nog een uitdrukking zien. Dat ken je altijd mooi en ja, ja. Beetje zuinig nog wel, maar ja, dan gaan we even scoren met elkaar. Keurig dien, ja, ze winnen wies mooi. Net uit te schroeven, maar wies. En daar zijn broer Gerhard Pietersma van Jennewoord. Ja, dat wie de koprenner ontduwt daar. Met een oorwinning en een tweede plak. Daar komt nou een 6 bij. Nog steeds heel knap. Dus Jennewoord handhaaft haar in de top van het klassement. En daar dan de snekerpan, Jappie Visser. Even zien omke, hier er even wat jeder draaien matten bij die allereerste hege tonnen. Hij is sparren, geen 14 punten onder de broek. Maar moest vanuit daar toch wat terreinprijs aan en zakken uiteindelijk naar dit plak daar, namelijk plak nummer 7. Ja, echt een middenmoot positie. Voor een debutant prima, maar ja, als je dan ergens zo'n mooi starten binnen is het altijd jammer. Maar het is een leerproces en daar ken je het weer een dag bij. En daar is wel zijn. Die is toch naar voren scharrelen. Dus Bigelix, de hele mannen voorbij. En dan is dit voor deze bemanning van Terke Klaas van der Meulen. Want nota ik de beste uitslag in deze SKS. En dan ben er uiteindelijk toch achterin nog behoorlijke gaten vallen. Die groep Ja, toch versplinteren. Dit ligt hier alweer heel vredig achter elkaar als een parade oer de finish te komen. Maar deze skip had heel lang een verwoestende strijd op het middenveld hangen. Maar nou jouwt iedereen zich erbij del. Geen gekke manoeuvres meer op de finish. Het is natuurlijk een heel iets kruisrakje waar haast niks uit de helling is. De jouwer komt hier op plak een Jochen binnen. Er zit Westhoeken. Die pakt positie nummer 10. En dan daarachter vinden we Ljouwert weer om. De Grutske winnaar nog op Grauw.
Ja, die koe je moet toch net echt meekomen, hè? Nee, die had wel als laatste haast lijn, maar ja, nou te zeggen dat hij een hele inhaalrace die had. Absoluut net. Huzum. Dat nou daar ik al heel wat sjen litten. Voor zover je wat sjen litten kent, maar op grauw mooi. Heel lang op kop op een veenhoop. En hier als nog maar 2 skippen achter hem. En ik de nummers 13 en 14 komen hier in beeld. Het gaat om Langwar en het gaat om de hele mannen. En wat is er aan de hand? Maar het scootje van Klaas Westerdijk, de hele mannen, want die eindigen hier helemaal als allerlaatste. Wils die in de eerste cruiserak misschien wel de mooiste slag van alle jaar heen. Daar rent het in elk geval net met deze wien. En daar ben we heel benieuwd naar wat daar onder de hand weer. Joha, Sjoen, hoe alle scootjes hier op ter hinne harrenwedstrijd voor VNH. We zeggen grauw win voor het Jereveen. Heel knap tredderplak voor de Lemmer. Dit bin de laatste beide scootjes die het over de finish komen. Langwar en de hele mannen. Wij sluiten de wedstrijd hier op ter hinne. Oh, wij binnen morgen weer te vinden op de stream. Dan verhoezen we misschien al naar Langwar voor wedstrijd nummer 5. En sluiten hier dus wedstrijd die 4 uur. Finish. Graag ontmoeten.